estar com hora de uma oração para nós abrir a noite. Esse um que tem uma oração? Segundo me bom mês 5 a oração, meu irmão. Oké, dan zal ik het openen met het woord van gebed. Amen. Laten we ons referente. Ons almachtig Vader in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, voor nu en alle eeuwigheid. Heere God, Vader, we zijn u dankbaar voor alles wat u voor ons hebt gedaan en nog alles wat u voor ons zal doen, Heere. Wilt u met ons zijn, Vader, wilt u ons alles zonde vergeven, Heere. Ons reinigen met het kostbare bloed van Jezus en ons helpen, Heere God, Vader. We hebben uw Heilige Geest nodig. Wilt met broeder Steven zijn, Vader. Wilt met de vertaler zuster Vicky zijn, Vader. Met broeder Argenis, Heere God, Vader. Wees met mij, Vader, en alle personen vandaag op deze platform, dat ze een gezegende bijbelstudie, les over het huwelijk kunnen gaan ontvangen, Heere God, Vader, zodat we het in de praktijk kunnen gaan brengen, Heere. Wees met ons, ik bid u vraag op uw naam van Jezus Christus. Amen. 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 Amen, amen. Mirumang Steven. Mijn broeder Steven. Botin, schriftlezing van ons? Steven. En ik weet niet, maar we moeten toch eerst zingen. Of heb je een cambio, minsan? Desculpa, Romana, está com canto. Então, essa aqui é o retrocedor de um membro de nosso praise team. Sim, tá nosso irmão Carolina, tem que cantar cantica tema aos escutes, pro meia walkie. Sim, meu irmão, Ana Ele não vai Mandepabo. pro telefone. Vai pro telefone. Yeah, pero Mandepabo. te canto o retrocedor de nosso irmão Jenny, Ana e Ana. Então, não começar com a cantica. Ja, dat weet ik niet. É cantica tema. É cantica tema. Dankjewel, irmão. Dus Carolina, promemi che sa? Canta com parte promete cantica. Yeah. Ok. É cantica tema, full me de compreendente. O seu microfone não está abrindo. Ok, sì, inderdaad. Ok. Carolina também, você não canta e tema lied. Boa noite, Turinde. Bendição, abuelo me vai cantar e tema lied met un party feliz de família de Deus. Met un party feliz de família de Deus, lavada en el fuente, mitad limpiar. Junto com Jesus nos tacana seguro, mit un parte de família e família de Deus, logo tende nos tabisa, rumanan aqui
kinam, ta personas tan familia, y nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintiendo, y en cada victoria, nos turtin gozar. Mi tu parte feliz, que familia de Dios, la en el fuente, ni tal limpiar. Junto con Jesús nos tacana seguro, mi tu parte de familia, e familia de Dios, de un castillo, un pobre, de palacio de un rey, mi tamasco un extranjero, canto novo mitin, mi casta eterno, su poder ta de mí, minta digno de nada, alabase a Dios, mi parte feliz, de familia de Dios, lavada en el fuente, mi limpiar. Junto con Jesús nos sacana seguro, mi parte de familia y familia de Dios. Amém. Amém, amém, meu irmão. Mas já dank, bem bonita cantica. Agora nós lo sigue, é cantica de nós, crescedor de nosso irmão Jenny. Cantica 462, Dulce Consuelo. Irmão Steven do Projeto? E Ya, boa noite, Romana tudo. Boa noite, me deve cantar e cantica. Luz Consuelo, pode escutar a palavra, não. E para começar? Usando escutar? Seguro, meu irmão. Ok, está bem. Luz e Consuelo, tindem Jesus, o que ajuda manhã denge, dormi picana, ela quita, nasce de novo, purifica. Tá mi história, tá mi canção, alaba Jesus, tu oraba, tá mi história, tá mi canção, alaba Jesus, tu oraba. Lo mi somete na mi Señor, perfectamente sigue su luz. Lo mi confiase, perde Jesús, lo mi sigue hasta la cruz. Ta mi historia, ta mi canción, alaba Jesús, tu oraba. Ta mi historia,
está mi canción. Alaba Jesús, turorabay. Paz lumihanya din sumisión y le dunani su gran protección. Lo mi esperaba siempre sa te ora kumi contraya. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús, tu oraba. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús. Turaraba. Amen. Amen, minha irmã. Minha mãe que queda de mute. Minha irmã, tenho que abrir o mic back se você reta, será? Minha toche, irmã. Ela será? Yeah. Desculpa. Nós lo vai seguir agora aqui com o versículo. Então, me assim. Ok. No, Ana de um canta. Ok. Ana de um canta 608. Ok. Ana, ready? Rondo cerunan di luz, soldat Christian lanta. Primeira batalha desprome, notícia será. Contra o rival de valer, com força atacar. Fete vitória nós torçamos, para vencer Satanás. Fé de vitória, fé de vitória, gloriosa vitória, para vencer Satanás. na tur lugar nos rivalta, Carga e bom armar, bando na tur comodidade e marcha para encontrar. Viste elmo de salvação, que verdade seja vestir. Mundo lo tembla e resistir, mas brinca e não rendir. fé De vitória, de vitória, gloriosa vitória, para vencer Satanás. Nessun vence el rival, mantel blanco lo añade. Dilante ángel elosa, su nombre registra. Dilante antoyesenos, corazón tu rendir.
lo vence tu escuridão. Big number? den nombre diez. Fé, fé de vitória. Fé de vitória. Gloriosa vitória. Para vencer Satanás. Amen. Amen. Botei. Lá, não, sabe, ninguém abriu o mic back. Even. Oké, ja? Boa noite, Romana, kun jullie mij horen? Ja, nu wel. Ja. Bom, dank je, Romana. Ik kan tikken bonita que você acaba de cantar. Fete Victoria. Amen. En dank je por nos Dios, que nos lo está victorioso den turcos y nos quiere tener a Cristo. Amen, amen. Amen. E Romana, nos lo começar agora que eu sim nos lo vai de schrijflezing. Juist. Então, esse woord aí em Éxodo 38, versículo 8. Turene por lezen, maar Argenis, is het op een scherm, de Bijbeltekst? Steven, tenho share. Ok. Quer? Sì, la imponele, ma capi che te vuoi guardare. Éxodo 38, hè? Sì, Yes, 38, versículo 8. yes. La imponele, vuoi the screen? What do you mean? Mire. Está, mire. No, a mí no. A mí lo les directamente. Sorry. Mita bij lezen het in Hollandees, en turene por volgen ora in de names lenga voor de Bijbel. Yes. Men maakt het bronzen wasbekken en het bronzen onderstel. En gebruikte hiervoor de spiegels van de vrouwen die bij de ingang van de ontmoetingstent samengestroomd waren. Ik hoe even labra naki, Mike passa mai para mi irmão Steven, hoe wij tres, is zo tremendo les de noche, laga nos tour sinta aandachtig, en topa Senhor Deus, we hebben ons coração, para tudo lo qual nos tem de noche, ele o bimpa de nos coração, para vir parte de nós. Amen. Mi irmão, Amen. Amen, amen. Tremendo. nós irmão Vicky, en jullie het woord. Yes. Legame de swakura miro margenice no su camera, de ore mi po. Cava de fixe netes. Era mi time de un rato. Acende cava, no? Yes, my bro. Okay. Here I am. Yes, ora mi de stelle because ali netes. Nesse momento. Cada vez die mensen kosten caminham tiki, dus that's the reason we zitten à noite. E costa vir tiki outro. Ok, lá me diz. Um raticozinho. Ganho lá com a Argeni está. Argeni está tiki. É tupin. Ok, Argeni está bom, mas ele muda a bobo. Não tenho paciência, Romano, você quer a classe? Aqui está assim, não está, está outro. E mais não starta, custa vira outro. Aqui, essa põe aqui não, ok, não se quita. Esse assim aqui, yeah. Esse grande, stretch out. Okay, I think what was on the net screen. Okay. Se hoje não, vamos ver o que was on net. Okay. Bueno, isso bem grave, hoor. Yes, feliz noite, meu mannen. Fijne avond, broeders en zusters, en welkom.
Juist. We moeten bij continua eigenlijk com het thema Vandaag gaan we, Sim. Este vai continuar vandaag com gaan we verder met onze thema. Yes. Het thema intitula Lantando y cerrando en muralla de mi matrimonio en el círculo sagrado. Onze thema is de muren behouden of bouwen rondom de heiligheid van mijn huwelijk. Amen. Dus esse aí nós também com isso parte 2. So deel 2 awe. Vandaag is deel 2. Juist. Ok. So nós mira Steven, ayer. sorry, Sim. meu irmão. Nós temos que pôr grava. Ok. Yes, tem tempo, né, numa? Got it. Recording Okay. in progress. Yes. Dus aan de mira, ik heb tu bij me aan mijn screen, toch? Nou, we zijn nu weer aan mijn screen, la kita hier en toe. Allora, mi sono rato, non stelle spotlight. Wat zie je toch? Ja, nu wel. Juist, en dan wag je zo op mijn PowerPoint? Ja. Alright, ok, vamos sim. Dus nossa regra, lá nos vai de palavra oração. We gaan in gebed. Padre Santo, no momento em que o Senhor a palavra de bewoorden abrir. Heere God, nu gaan we in uw heilige woord. Senhor, põe na minha mente tudo que o Senhor como estudia Heer, zet in mijn gedachten alles wat ik gestudeerd heb. e dê não selectação lo qual o pueblo me se escucha. En dat alles selecteren we wat uw volk hoort te horen of te weten. Que o Espírito Santo toma over de mim, Senhor. Dat uw heilige geest over mij heen kan komen. Assim, Senhor, que cada pessoa que te vai escutar tema aqui, Senhor. Zodat, Heer, ieder die deze thema zal horen, Heer, Por aí a solução para um problema não. een oplossing kan krijgen voor hun problemen. E também que o Espírito Santo por toca não de uma forma especial. En dat uw heilige geest hun kan aanraken op een speciale manier. Você vai nos dilante ao tata. Zo, Vader, ga voor ons vandaag. E nós também depender e lembrar boa força. En we gaan afhankelijk zijn van uw kracht. Amen. In nome de Jesus. Amen. In de naam van de Heer Jezus. Amen. Right. Dank je, Roman. Ok, dus a noite, maneira sempre, nós temos a noite nosso irmão Vicky que vai traduzir. Ok? Vanavond zal zuster Vicky voor ons vertalen. Ja, se me sabe como escrever o nome bom, pero é de boa, Ja. Ok, nosso irmão Argenis, wat é aí? Ja, nosso irmão We também hebben- te miravo. Ok, Broeder Argenis. Argenis. Da minha Yes. parte também, feliz noite. Welkom conosco. De 4 da noite aqui. E vigília não, é campanha. Que nós Amen. também estamos tratando. Yes. Vigília que é de minha mente. Sí. Bueno, a noite nós vai arrancar sali mes hora aqui. Vanavond gaan we gelijk beginnen. Juist, we zullen nós tem hopi tela para corta. Want we hebben heel veel stof waar we doorheen moeten gaan. Ok, nós avisa eigenlijk de contexto de santuário. We hebben eigenlijk gezegd in de context van de heiligdom. Juist, de contexto de santuário nós cana passo por passo. In datzelfde context lopen we stap voor stap door. E nós avisa nós não por bula e meubel lang e bij no outro. En we hebben gezegd we kunnen niet over de meubels heen gaan en naar een ander springen. De bico cada tem uma experiência que é cristiano tem mistério de je. Want het zijn allemaal ervaringen dat wij als christenen nodig hebben. A sombra é dulta para nos chegar de presença de Deus de lugar santíssimo. Want het doel is om in de aanwezigheid van God te komen in de heilige der heiligen. Correto. Dus pensei nos 5 passos tur é parte não aqui sem falha nenhum. Daarom moeten we door al deze delen zonder eentje over te slaan. Ok. Dus nossa visa agora é lo qual que por solucionar problema de matrimônio We hebben gezegd dat hetgene dat problemen in een huwelijk kan oplossen, of ding é vida de indivíduo para com Cristo of in het leven van een individu naar Christus toe, tá é evangelho. is de evangelie.
Dus de peseta e evangelho só por restaurar nos matrimônio com Jesus. Daarom kan de evangelie, dat is het enige dat onze relatie met God kan repareren. Juist. E também é entre pareja en casar. En ook tussen getrouwd echtpaar. Juist. Então, se o mar geen politie party aqui bom na pavimento van ons. De Ageni zal het gedeelte in het document lezen. Yes. Ito bisa. Manera tur outro di e bom donang di Dios confiana e custodia di humanidad. Net als elk andere goede gave die we hebben gekregen of toevertrouwd is door God aan de mens, Matrimonio a ser perverti papica. is het huwelijk aangetast door zonde. Pero ta e propósito di evangelio para restaurar su pureza y boniteza. Maar het is het doel van de evangelie om de puurheid en de mooiheid van een huwelijk te herstellen. Juist. Tremendo. Dank je. Miro maar geen skemendi. E matrimônio oro pervertidos e meester passa dingen santuario. Dus het huwelijk is aangetast en het moet dus door het heiligdom heen gaan. Pa por bini reconciliação entre esposo e esposa. Zodat er weer, dat echtparen weer samen kunnen komen. E entre nan como indivíduo paco nan criador. En ook tussen hun en hun schepper dat er herstel kan komen. Juist. Assim het ook het evangelho só por ajuda nos de zaken meneer ons te mirar op pantalla. Dus zoals we op het scherm zien is de evangelie het enige oplossing voor dit probleem. Agora, onde nos está hanha e evangelho dingen santuario? Waar vinden we de evangelie in de heiligdom? Nos está ele no altar de sacrifício? Pergunta. Vinden we het bij de altaar waar ze offers branden? Of ne lavamano? Of in het bak waar een hand gewassen wordt? Of ding el lugar santo of santíssimo? Of in het heiligdom of heilige der heiligen? Oké, essa te pergunta ave noite. Dat is de vraag van vanavond. Oké, ora nos wak e santuario bom. Als we kijken naar het heiligdom, Nos te miracle e pan eigenlijk ding el lugar santíssimo. zien we dat het brood in het heiligdom Dat representa e palavra de Dios. Di lugar santo. Santo. Het heilige, ja, vertegenwoordigt het woord van God. Juist. E também e pan te representa Cristo Jesus. En het brood staat ook voor Jezus. Dat betekent nos nota sali hanha e pan foi comienzo. Daarom staat de brood of krijgen we de brood niet helemaal aan het begin. Sino solamente este ding el lugar santo. Maar het is in de heiligdom. Dus primeiro lugar que te passa, Dios nos sali deal com nos problemas não foi comienzo. Dus in eerste instantie, God pakt onze problemen niet gelijk aan. Ele começa primeiro lugar demonstrar seu amor na nós. Hij begint eerst met zijn liefde aan ons te tonen. Então seu amor te lo qual que te vai riba nos na arrependimento, te vai abrir nos coração. En zijn liefde, die zal onze harten raken en ons harten openen. Então uma vez que nos coração abre, o coração de pareja abre. Eenmaal als onze harten of de harten van de echtpaar geopend wordt, Então hoor e palavra por aí efeito e pode esse cambio de nos vida. Não? dan zal het woord effect hebben en het zal verandering brengen in ons levens. Da pessoa e pareja nos estudiaria, nos chega tem lavamano e não é pan ainda. Daarom kwamen we gisteren tot de wasbak en niet verder dan dat. Juist, da pessoa nos vai continuar net in aan caminho se que nos mire pan arriba pantalla. Zien we het brood op het scherm? Nós também chega na dia depois sim, você nós também deal com o problema ainda. We gaan nog niet met de problemen, die pakken we nu niet aan, dat komt later. Juist, ok. Van caminho nós quedaria na Éxodo 38, versículo 8, nós vai boler esse, van Éxodo 30, versículo 18. Vamos ver. We gaan naar Exodus 30, vers 18. Ok, miro maar geen stie. Ok, laat ze Okay, doen. bisa nós. Também vamos mostrar lava-mano de bronze, com sua pilha de bronze, para lava.
y pone entre el ten de reunión y altar y pone agua adentro. Ok, agora. Ora só que sabe um vira, ok, é bronze. E é bronze também de Kiko, nossa Mirella hier, lá na escola, Exodo 38:8. We gaan kijken, want hier staat brons. Waar komt het brons vandaan? Dat vinden we in Exodus 38, vers 8. Yes. Por die spelen die moenang servidor que estava a servir na entrada de ten de reunião. Yes, tremendo. Que mendi, é lavamano. Dus een wasbak Agora tra de bronze voor die spelen de moe. is gemaakt van de bronzen Mooi, spiegels van de vrouwen. Yes. Agora, nós também wakker ook Kiko de maneira speel para nós. We gaan nu kijken, wat is net als een spiegel voor ons? Ja. Vamos wakker ook. Miro man Genis, Santiago 1:23-25. Kiko de maneira speel para nós. We gaan naar Jacobus 1, 23 tot en met 25. É de vista? Para sombra, se gente está atendendo die palavra e não cumprido, é da maneira gente que está wax su cara natural den spil, para sombra uma vez que ela wax su mês e abai, ela lubida mês hora com etapa tata. Mas um que fica subista ribe lei perfeito, é lei de liberdade, e está permanecer dentro sem vir tendedor lubidador, senão um cumpridor verdadeiro, e onde aquilo está bendicionado den lo que está assim. Amen. Tremendo. Que me wak. Se é gente dentro do lugar santo, bulando é parte aqui over. Als iemand de heiligdom betreedt en dit gedeelte overslaat, Com a palavra por se tem efeito ribaje. hoe zal dan het woord een effect op hem of haar hebben? So, ora que Deus quer dizer algo dentro sua palavra. Want als God hem wat wil zeggen in zijn woord, Ele vira dizer, ai não, bere qualquer mita se acaba. Mas tem cambio. zegt hij, ja, maar ik zie, dit is niks nieuws. Ik doe het al. Ik heb geen verandering nodig. Dat pensei, Deus tem que mostrar em sua condição. Daarom moet God een ieder hun situatie laten zien, de toestand waar ze zich in bevinden. En te horen ene por mira verdade, me tem esteja palavra. Dan kan die persoon inzien en zeggen, waarlijk, ik heb het woord nodig. Ja, is que me espírito para ajudar nos mira nos deficiência, nos defectos na nos vida. Dus deze spiegel helpt ons om onze defecten en onze falen in het leven te zien. Ja, is de forma é para nós não bira bij sin desejar cambio. Zodat we niet in zo'n vorm gewoon weglopen zonder een verandering te wensen. Juist. Dus tanto el esposo como la esposa lo mira na condición individual. Dus zowel de echtgenoot en de echtgenote zullen hun situatie individueel inzien. Juist. En dan mira eigenlijk kiko te kosen qua 13 el problema de una relación matrimonial. En ze zullen dan inzien wat eigenlijk het oorzaak is van hun huwelijksproblemen. Ja, is dat. Ons wakker op pantalla nos te mirele aqui, não. Lembra disso, mas pulele aqui, agora. Vai beca aqui já romante mire. Ok, wakker lava mano aqui, mas nos te mirele. Dit is het wasbak. Juist. Agora, vai mas ja. Juist. Pues, maneira de visa aqui não. El lava mano te mostra na realidade. Dus het wasbak laat hun realiteit inzien. E não mister acto como nada não está passando in een matrimonio. En ze hoeven niet alsof te doen of te doen alsof er niks aan de hand is in hun huwelijk. Juist, pues é pareja me se mira que não tem necessidade, gran necessidade para cambio. Dus een echtpaar moet inzien dat ze een grote behoefte hebben aan verandering. Então, cheque parte boa aqui. E não me se mira que o problema não de na matrimônio tá lo que te quebra Deus lei. En zij moeten inzien dat de problemen in hun huwelijk een vorm is van Gods wet te breken. Juist, e quebra Deus su coração e de qual te trece separação al final entre esposo e esposa.
En dit breekt Gods hart en het zal uiteindelijk scheiding brengen tussen man en vrouw. Juist, hoor, bewake awa de labamano. Als je kijkt naar het water in het wasbak, Het refleja back time, wat een mire bokara de jevo, de mire? daarin zie je ook je reflectie. Juist, correcto. Dus per se awe, nos te mirande, cogi de sumamente serio miromano. Dit is een heel serieus onderwerp, broeders en zusters. Juist, per se mi ke bai un rato ding Exodo 30 un rato. Daarom wil ik teruggaan naar het boek van Exodus hoofdstuk 30, Versículo 18 teco 21. vers 18 tot en met 20. Banwa kiko eigenlijk na mesra hasi ne labamano. Son, Laten we kijken wat ze eigenlijk moesten doen bij het wasbak. pasawak, bo messe sa kiko wat de bezig une. Want je moet weten waar je mee bezig bent. Sino ik kogo wat hasi ta gewoon un forma, et notificación. Anders heeft het alleen een vorm, maar het heeft geen betekenis. Juist, laat ons waar we pantalla Exodo 30, 18 de 21. We kijken op het scherm naar Exodus 30, vers 18 tot en met 21. Kijk, tambe bomesser tra un lavamano di bronze, usupia di bronze, palaba, y pone entre ten di reunión y altar, y pone agua adentro. Y Aaron ku su yohomber nang messer lava nang man y nang pia for di je. Ora nanta drenta e ten di reunión nang messer lava nang mes ku agua pa nang no muri. Of ora nang tas acerca e altar pa sirvi. Door die kima een ofrenda di candela na Senhor. Asina nang meester laba nang man e nang pia pa nang no muri. E essa aqui meester ton statuto perpetuo pa nang. Pa Aaron ku su descendiente nang durante di turnang generación nang. Tremendo, danke Miroman. Que men. Ora nos wake saki, Miromano, ene de mij biso wel Steven pero wak. E kokita pa Aaron. Que sacerdote nam de panos. Als we hier naar kijken, dan kunnen mensen zeggen van ja, maar dit zijn geboden of dit zijn regels voor de priesters. Dit geldt niet voor ons. Assim algum ende lo bisa. Pero, Dat is wat sommige mensen zullen zeggen. pero ora nos vai den prome Pedro nan 2:9. Kike de bisa nos. Maar als we gaan naar 1 Petrus 2 vers 9, wat zegt hij ons? Que la nos wake Miromarquinhos. Kiko prome Pedro 2 versículo 9 de bisa. Wat zegt 1 Petrus 2 vers 9 ons? Kiko ami kubo ta, Kiko esposo y esposo ta, Kiko pueblo de Dios ta awe. Wat zijn jij en ik? Wat is een echtpaar? Wat is het volk van God vandaag? Ma boso, ta un raza escogí, un sacerdocio real, un nación santo, un pueblo peculiar, pa boso por proclamar alabanza nan die sunku ayama boso for de escuridad na su luz maravillosa. Ok, que men no está met el sacerdote na real según de segundo sentido a que men texto te kwe. De In verdad, de opzicht, vanuit deze vers kunnen we zeggen dat wij ook priesters zijn in een of een ander opzicht. ok, dus no está betingu pasa na elabamano. Dus wij moeten ook langs het wasbak. Juist, no está betingu laba nos man y nos pienan. Simbólica. Wij moeten ook Sí. onze handen en onze voeten symbolisch wassen. Juist, correcto. Te pensei awe, so ja, maneira que ainda visa simbolicamente nos no tin un santuario literal, visa físico ribatera ook. Wij hebben nu in deze tijd geen fysieke heiligdom aanwezig. Pero el santuario terrenal de tempo de Maar- Moses, Maar in de tijd van Mozes, dat je dan een heiligdom had op aarde, tá uma demonstração para gente por mira com gente por llegar de presença de Deus. Põe por was een demonstratie die als voorbeeld diende, zodat men kon zien hoe je vergevenis kon krijgen. Correcto. Alright. Dus En ik agora, ga die algo rápido, Steven. ok. Die qual eigenlijk é lo que kutaba ta literal awe ta a convertido em spiritual. Ja. Dus Of de parte simbólico spiritual que nós temos quase. wat toen destijds, dus laten we zeggen, letterlijk was, is nu eigenlijk omgezet naar symbolisch of geestelijk. Ok. Tremendo. Dus agora, maneira se mira o,
ita poneva el tardi lavamano, of sorry, el lavamano, Dus het is zo nu, het wasbak. si bewake bon, ita poneva mei di e altar di sacrificio y e tabernakel. Als je Eten. goed kijkt, is het tussen de tabernakel en de altaar waar offers worden gebracht. A trove, bon meester passa dinje, bon meester lava bon man, meester lava bon pia. Nogmaals, je moet er langs, je moet daar je handen en je voeten wassen. We zomaar si, manera Dios avisa, si bo drenta sini, dingen tabernakel, sin lava man, sin lava pia. Want God zegt, als je daar naar binnen treedt bij de tabernakel zonder je handen en je voeten te hebben gewassen, Kita passa, lobo muri seguro. wat gebeurt er? Je zal zeker sterven. Ok, dus we zijn ons bij studie ave, kiko e pareja, kiko e individuo, tinko hasi ne lava mano. Daarom zullen we vandaag studeren wat een echtpaar en een individu moet doen bij het wasbak. Ok, dus na tinko lava na man, lava na Ze moeten pia. hun handen wassen, hun voeten wassen. Juist. Agora, vamos wakker worden op screen. Nós miremos a pantalla, toch? Ok. Ja, Dus, het bisabo é bautismo para o indivíduo of esposo e esposa. een doop voor een individu of voor een echtpaar. Of melhor dizendo, representar também bautismo. Of laten we zeggen, het staat voor doop. Of, in certo caso, rebautismo. Of in sommige gevallen herdoping. Juist, we zomba está também o lavamento de pia. Het representar também lavamento de pia. Want het staat ook voor voetwassing. Juist. Ok, dus esse passo aqui está necessário. Dus deze stap is nodig. Ok, agora, lá me poner assim aqui. Quem a lava pia eigenlijk prome de discipelen? Laat me het zo stellen. Wie heeft voor de discipelen voeten gewassen? Nota Cristo Jesus a barra lava pia prome? Is het niet De Jezus discipelen. Christus die eigenlijk waar was gezakt en de discipelen hun voeten hadden gewassen? A trove, Cristo Jesus estava da robes? Estava da Was Jezus timpica? Christus verkeerd? Had hij zondes? No, verdade? Pero ela demonstra-se com esta barra humilhaço mes para lava pia de seus discípulos. Maar hij heeft getoond door zich nederig op te stellen, te zakken en de voeten van zijn discipelen te wassen. O Cristo tá e esposo. Christus is de man, is de echtgenoot. Então pensemos e esposo, Daarom moet de echtgenoot mas toma e iniciativa na primeiro lugar de assim mesmo como Cristo assim, pero de caso aqui com sua esposa. moet het initiatief nemen in eerste instantie en Christus voorbeeld volgen om de eerste stap te nemen, maar in dit geval tot zijn vrouw. Ok, dus o e pareja te chega o ne lavamano, de verdade? Nu komt de echtpaar bij het wasbak. Passina e não por passa de experiência aqui de lavamento de pia. Zo kunnen ze nu door de ervaring van voetwassing. Cada esposa também sowieso tem assim mesmo coisa, sua esposa mas assim mesmo com o esposo. Nu moet de echtgenoot hetzelfde doen als de echtgenoot. Juist, dus nam doos te laven nam pia de quadro aqui. Samen wassen ze in deze scenario hun voeten. Juist. Pero o, segundo kunanta lava pia de outro, Maar nu ze bezig zijn om voeten van elkaar te wassen, que começa não te lavando? wat zijn ze nog meer aan het wassen? Não manan também, toch? Hun handen toch ook? Dus de contexto ina lava nam pia ina manso na man também dentro de água. Dus in dat opzicht hebben ze hun handen en voeten gewassen, want tijdens de voetwassing gaat hun hand ook in het water. Ok, agora, kita passa se um ende bisa Steven a mim não quer se coque. Het weiger. Wat gebeurt er als iemand zegt, Steven, dit wil ik helemaal niet doen, ik weiger? Ok, laat ons kwijt Juan 3:6 to Jesus. E pareja missie sai aqui. Laat Johannes, we pakken Johannes hoofdstuk 13, vers 6 tot en met 11. Ok, que da bisa miron. Wat zegt hij? Vers. 6 te Jesus. 6 de Jezus. Ok. Assim le llega cerca Simón Pedro. Y Pedro dice, Señor,
abota laba mi pia. Jesus a contestar e disse, lo que me tá assim, vou não tá compreender agora, mas depois lo vou compreender. Pedro disse, jamás lo vou laba mi pia. Jesus a contestar, se me não lababo, vou não tem parte comigo. Simão Pedro disse, Senhor, não me pia não só, mas também me manam em minha cabeça. E Jesus disse, é um com a banha, mestre lava pia só. Juist. A sombra está completamente limpa. E bolso está limpo, aunque não tur, a sombra estava tá sa, tá quem estava tá vai traicionar. Para motivo aquela visa, não tá bolso tur, tá limpo. No, mire, que men, dan weer que men die si, mi no laga of mi no participar dingen zaken. Dus als ik hier niet aan deelneem, Dan fica eu que mi no portin parte com Cristo tampoco. dat betekent dat ik ook geen deel kan nemen samen met Christus. Que me é pareja of é indivíduo, meester passa nela mano. Dus de echtpaar of de individu moet langs gaan om handen te wassen. Ok, pero um ende por mim bises, pero mas se acaba. Maar iemand kan zeggen, ja, maar ik heb het al gedaan. Juist. Pero trove bo por ahasie, Maar nogmaals, het kan zijn dat je het al hebt gedaan, pero fuera de contexto. maar buiten context. Paso en nota tem unificação realmente pavo. Want het had geen waarlijke betekenis voor jou. Basie, paso tu rende tasie of iglesia but un dia pasie. Je hebt het gedaan omdat iedereen het heeft gedaan of de gemeente heeft een dag gesteld van we gaan het doen. Pensei não se. Daarom hebben we het gedaan. Pero ave Deus que musta nos kiko e que musta nos ave que tingo suceder realmente nella mano aqui. Maar God wil ons vandaag laten zien wat er werkelijk moet gebeuren bij het wasbak. Ok, abo waki é cita te bisa aqui não. Kijk wat de citaat zegt hier. E te bisa si mi no lavabo lo no tin parte comi. Deseado de todas las gentes. Wens der eeuwen zegt, als ik jou niet mag wassen, dan heb je geen deel met mij. Pedro, wa que saki bom. Pedro a renunciar na su mesquico, orgulho e voluntad. Dus hier zegt hij duidelijk, Petrus heeft toegegeven aan zijn trots en zijn zelfwil, zijn egoïsme. Ok, dus de outra palavra, maneira se bisayera, é orgulho, é vet, me se guardo quimane altar. Zoals we gisteren hebben gezegd, het vet, de trots, moet verbrand worden op het altaar. Maar mire, é passo não que Jesus está canaco, é pecador, é indivíduo of é pareja. Zie je de stappen die Jezus doorloopt met de zondaar, met de individu en de echtpaar? Niet de bolle visa trove, Jesus é consejero maravilhoso. Ik zeg weer, Jezus is de wonderbaarlijke adviseur. E ta evangelho só por restaurar o matrimônio. En alleen de evangelie kan het huwelijk weer herstellen. Ta pensei ma bisa que tu respect que nenhum psicólogo, nenhum counselor e fogo não tem evangelho. En daarom heb ik gezegd met alle respect, geen psycholoog, geen psychiater daarbuiten. Juist, que não tem evangelho, como não por restaurar nenhuma relação verdadeiramente. Die niet de evangelie heeft, hoe kan zo iemand dan een huwelijk waarlijk herstellen? Personante sali bijna problema. Want ze gaan direct naar het probleem, Cinco orgulho awardo kima. zonder dat de trots verbrand wordt, Cinco é ami awardo kima an rebeltar. zonder dat de ik verbrand wordt op het altaar. E assim nos por avançar e mira nos condição realmente nella mano. En anders zouden we daar bij het wasbak vooruitgang maken door onze toestand te herkennen. Maar mire, ta pensei, het evangelho só tá no solução. Daarom vandaag is de evangelie onze enige oplossing. Pa resolver problemas na vida. Om problemen van het leven op te lossen. Ok, vamos ver dus orgulho e vontade mesmo renunciar. Dus trots en eigen wil moest worden opgeofferd. E deve não por a suportar a ideia de separar su mes for de Cristo.
Hij kon de gedachte niet verdragen om zich te scheiden van Christus. Di kong pa sombra e sei tava ta morto pe. Want dat zou de dood voor hem betekenen. Ante veri Pedro di wak, no laba mi pia so, Toen zei Petrus, o Heere, was niet alleen mijn voeten, pero lava tame mi mangnang i mi cabez. maar was ook mijn handen en mijn hoofd. Maar mire, dus Pedro não pode suportar wak. Nós não podemos suportar de estar separado de Cristo, não é verdade? Wij kunnen het niet verdragen om gescheiden te zijn van Christus. Is het Zo- niet zo? Ja, es por Cristo está vida e separado de Cristo está morto. Christus is leven, dus scheiden van Christus zou dood betekenen. Juist, laten we zo de seguinte cita aqui. Laten we naar de volgende citaat kijken. E da bisa estava da desejaco e mesmo acto palavra e separação. Dus hij had gewenst dat dezelfde daad dat dan scheiding had gebracht. E jaloezie e orgulho dinam coração. Dus zowel jaloezie en trots uit hun hart zou nemen. Essa aqui estava tem hopi mais consequência que lava supia de stof. Dit had zoveel meer gevolgen dan zijn stoffige voeten wassen. Juist. E com o espírito que não estava tinha tempo e nenhum dinam não estava tá preparar para comunhão com Cristo. En met de geest die ze destijds hadden, niemand was bereid of klaar om in contact te zijn met Christus. Correto. Que men Deus que dona nos espírito, maneira salmo da bisa. Zoals de psalm zegt, God wil ons een geest geven. David crea de mim coração novo, oh Deus. David zei, o Heere, schep een nieuwe hart in mij. E põe espírito recto de mim. En zet een rechtvaardige geest in mij. Tanto esposo como esposo me se recebi de espírito aí. Zelfs dus zowel de man en de vrouw moeten ontvangen van diezelfde geest. Se não anda queda de mesma condição, não por avançar e worden salvar uiteindelijk. Anders blijven ze in dezelfde toestand, dan kunnen ze geen voortgang maken. En dan blijven ze waar ze staan. Juist. E se te conta também pesnang solteiro, hè? Dat telt ook voor de mensen die vrijgezel zijn. Tu rende tingo passa de santuário, sem exceção. Iedereen moet door het heiligdom, er is geen uitzondering. Ok, wat que te visa, não me te skip party, não coração meste ser limpia. Hun harten moeten gereinigd worden. Orgulho e egoísmo te cria desacuerdo e ódio. Trots en egoïsme, die zal oneenigheid brengen. Juist. Então, te sigue bisa, ok, e ódio, pero Jesus alaba tur essa aqui dori lava nampia. Oneenigheid en haat. Maar Jezus heeft dit allemaal weggewassen door hun voeten te wassen. Wat que visa, cambio de sentimento a tu malogao. Er was een verandering van gevoelens op dat moment. E ora com Jesus mirando nangao, En toen Jezus naar hun keek, wat que sabe ho, e di boso ta limpi, a tava tem união de coração, amor pa outro. Bonita. Jezus zei, jullie zijn schoon. En nu was er samenhorigheid van hart en liefde voor elkaar. Bawa di kong nos no po skip e lavamano, Maar zie je nu waarom het wasbak niet kunnen overslaan? e não simplesmente lavapia, gispa lavapia, En niet alleen voeten wassen om voeten te wassen. pero ne altar, no sorry, na el lavamano Dios que quebra eigenlijk tur orgulho, tur jaloezie, tur e ame Dios que quebra nan. Maar bij het wassen ook wil God alle egoïsme, alle trots, al het eigen gecentreerde gevoelens wil hij afbreken. E renovar nos mente e pôr um espírito recto de nós. En onze gedachten vernieuwen en een rechtvaardige geest in ons plaatsen. Wat de PC menos avisa foi começo de seminário aqui. Daarom hebben we vanaf het begin van deze seminar gezegd, Wat de hopi divórcio tem e também toma e mais também bem. er nemen heel veel scheidingen plaats en er zullen veel meer komen. Pessoal, esposo e esposa não estão willing para sacrificar e ami. Want man en vrouw zijn niet gewillig om hun ik op te offeren. E também hopi divórcio também cai entre indivíduo para com Cristo também. En er zullen ook heel veel scheidingen plaatsvinden tussen een individu en Christus. Não passou Cristo da divorciar foi nós.
Niet omdat Christus van ons scheidt, Dat pessoa não está divorciar fugir, não está halen fugir. maar omdat wij van hem scheiden. Wij scheiden onszelf van Christus. Waar que te sigi bisa? Kijk wat hij verder zegt. E de bisa o nan abira, humilde e kiko mas, sinjabel. Ze waren nederig geworden en stonden open om te leren. Na onda, nela bamano. Waar? Bij het wasbak. Ja, es que men Dios se tiene un quibre eisi, Dus God moest het ijs breken, pa awore por forma nan den sua imagem e semelhança. Que bonito, não é verdade? zodat hij ze kon vormen naar zijn evenbeeld. Juist, wo é por avançar que pareja, não é verdade? Nu kan hij verder gaan met de echtpaar. Pessoal, a wo é para esposa, não deve ser assim, pero ta esposa que vai do nome de Deus. Nou, nu gaat u niet zeggen, nee heren, het is die vrouw die je me hebt gegeven. Esposa tá met de stop e disco de dizer, não, eu amo te saque, eu amo te saien, que tende ta kiko. En de vrouw zou dan ook ophouden met haar man te beschuldigen van hij doet dit, hij doet dat. A wo é esposo e esposa tá humilde, wo naba fria. Nu zijn de man en vrouw zijn nederig, ze zijn nu heel zachtmoedig. A wo é sua esposinha, não a wo de sua caminda. Nu kan Jezus ze leren van zijn weg. Waka wo, pero é de bisa, excepto Judas. Maar het staat behalve Judas. Die kon wak ami of abo por representar Judas awe. En vandaag kunnen jij of ik ook een Judas zijn. Quando você chega, tem altar, tem el lavamano, Dat we ons bevinden of we komen tot het wasbak. e nós está bira bij. Sem lava, sem participar da experiência aqui com Cristo. En we keren terug zonder deel te nemen in deze ervaring met Christus. Só que agora, bom, ne lavamano, Deus que põe um espírito recto dentro de de verdade? Want vergeet niet, in een wasbak wil Christus een rechtvaardige geest in jou zetten. Pero se você não está disposto para barra, bom, humilhar o mês, Maar als je niet gewillig bent om nederig op te stellen, mesmo que Judas a bira bij é um espírito malo dentro, net als hoe Judas die was weggelopen en een slechte geest over zich heen kreeg, assim na esposo e esposa não, of indivíduo não, que bira bij, en zo zal het zijn met individuen die weglopen, tá em espírito de inimigo de não, empanha outro. zal de geest van de vijand in zich krijgen. Het kan niet anders. E onde não termina, para fora de santuário. En waar zullen ze eindigen? Buiten bij het heiligdom. Buiten het heiligdom. E não pode salvar de quadro aí. En in die situatie kunnen ze niet gered worden. Ok, laat me just quatro weer para highlight, né? Vamos nem coabula vai. Vamos quatro weer para highlight. Dus, het is agora a woord dat tem união de coração, amor para outro. Tremendo. Nu was er eenigheid. Nu hadden ze liefde voor elkaar. Juist, dat betekent dat we foi adelantar het evangelho sota, Cristo só por ajudar-nos. We hebben vanaf het begin gezegd, het evangelie alleen Christus kan ons helpen. Juist. Dus a wo é pareja da limpa, de verdade? Dus nu is de echtbaar schoon van hart. Juist, a wo Deus pocinha, não wo. Não tá Nu claro kan God pocinha. hun leren. Ze zijn Ok. open om te leren. Pero wak, não solamente sei, Maar niet alleen dat. pa sombra e nang na el lavamano, Maar daar bij het wasbak, dorku é amor a wor, la mi bole poner trove, dorku é amor a wor na une wo. maar door de liefde zijn ze nu één geworden. E nang amor pa outro a revivar na el lavamano. En hun liefde voor elkaar herleeft weer bij het wasbak. Ok, dus nang prome amor a bimbeco, als het ware. Hun eerste liefde is teruggekomen als het ware. Dus aqui é pareja da direita back não voto, não da renovar não voto matrimonial. Dus hier vernieuwen ze hun huwelijksbeloftes. Mesmo coisa que o indivíduo tá como você trove renovar seu pacto com Deus. Net als een individu die zijn verbond met God vernieuwt. E a wo é klaar a wo para obedecer Senhor a tami aqui. Lo que vo palavra bisa me tá assim. Nu is hij klaar. Nu zegt hij van Heer,
hier ben ik ben klaar. Wat uw woord zegt, dat doe ik. Oké, we waken wonen. Zo mira nada ainda. Zo mira nada ainda. We gaan nu verder kijken. Oké, waar we pantalla. Dat is hende homem e hende mulher. Mannen en vrouwen. Na começamento de vida matrimonial. Aan het begin van het huwelijksleven Meester dedicana mes a trove na Deus. moeten zichzelf weer overgeven aan God. Para de comba, so sem Cristo, we não pode avançar. Waarom? Omdat zonder Christus kan je geen vooruitgang maken. Karabo e dois nang abira uno, de berat? Twee mensen zijn één geworden. Para trove e individualidade take to by si. Maar je bent nog steeds twee aparte individuen. Pasoma e wakta hombo e mulher, Want het is man en vrouw. nang nota mesmo gos, Ze zijn niet hetzelfde. nang tin diferente pensamento, Ze hebben verschillende gedachten. pero nang tin ko join que pensamento diferente na e. Maar ze moeten met die verschillende gedachten samenkomen in één worden. Ibira pensamento, de mente. Het moet één gedachte worden, één denkwijze. Nota turbelo wat de acordo com o outro. Je zal niet altijd eens zijn met elkaar. Pero trove ta Cristo de sungo ta conectar você com o outro. É verdade? Maar Christus is degene die deze twee mensen samen bij elkaar brengt. Você recebe conversão de novo para o ante coi. Daarom moet er een nieuwe bekering plaatsvinden. Se é isso, eu posso suportar. É net diferente para mim. Suportar. Zodat je het kan verdragen van, hé, die persoon is anders dan ik. Wat tem que humilhar, tem o Picasso. Je moet je nederig opstellen, er zijn heel veel zaken. Também de outra palavra, a work por sambo vai bom com o outro para sombra, Cristo a transformar-me. Want nu kan je beter met elkaar omgaan, want Christus heeft mij veranderd, hij heeft me getransformeerd. Ok. Hoe bibia essa aqui nota sosso de, pensei tem problema. Vaak gebeurt dit niet en dat creëert problemen. De bisa que screenshot dessa aqui para botinha. Maak screenshot van dit scherm en dan heb je het. Ok. De bico promeco e pareja bem toma consejo, ja não tem fecha acaba. Velo. Vaak is het zo dat voordat echtparen of iemand die in een relatie zit, voordat ze trouwen, hebben ze al of advies komen nemen, hebben ze al een datum geprikt. Juist. Pensei maar boter o screen para poner de quadro net de sala. Ik heb het op een scherm gezet zodat je het mooi kan een foto maken en in jouw woonkamer kan ophangen. Tour is nango de pensar in casa. Voor een ieder die gedachten heeft om te trouwen. So hoop je bij een bolo te bestellen bolo gaba. Vaak hebben ze de taart al besteld. Chimisa worden die besteld voor AliExpress gaba. Dat ben je in de bouw gaba. Ja. Een trouwjurk is al besteld bij AliExpress en die is onderweg. Veertje de pone gaba naar gemeentehuis. Datum is al geprikt en gesteld bij de gemeentehuis. En toen we oren aan gaba die als tour konai, we dan ke bintu ma counseling. Nadat ze dat alles hebben gedaan, nu willen ze advies komen vragen. Maar eigenlijk toch gewoon tip. Wat in kopie die zo ja wat toen mijn decision gaba. Eigenlijk kom je alleen een advies vragen, want je hebt alles al gedaan. En je hebt een beslissing genomen. Juist, que men anke hende nota pavo, ja wat toen mijn decision die casa kon je toch. Dus ook al is die persoon niet voor jou, je hebt al de beslissing genomen om met die persoon te gaan trouwen. Maar mire, co importante tapa consultar com o evangelho promê, com Cristo promê. Hoe belangrijk is het om advies te nemen en met God in overleg te gaan? Juist, pas zo waak, nós também mira romantisch, nós também avançar, dingen thema dan. We gaan kijken hoe verder we in deze thema gaan. Juist, nós também mira euro die conta importante parte aqui. Dan gaan we zien hoe belangrijk dit gedeelte eigenlijk is. Waak, Dios mi romano escucha bom. Broers en zusters, luister goed. God, Dios que spar nos de quantidade de problema. God wil ons sparen van zoveel problemen. Hoe ben ons te pura pa casa? Misa? Vaak zijn we zo gehaast om te trouwen.
Nos que bula dre, nos que medo, nos que casa ali para outro ende, ende bij kune. We willen vaak heel snel trouwen, zodat iemand anders die persoon niet wegneemt of ja, Escúchame, van je bom. wegneemt. Ja, escúchame, bom. É sunco Deus tem pavo, no? Tá, Deus tem Luister pavo, então goed. vai legal, no? Degene die God voor jou heeft, het maakt niet uit, die persoon gaat nergens naartoe. Ja, vi sa bote mai curi bai, vi sa bote mai studia fo bin back en niet ik to bai, zit en niet de pavo. Je kan zelfs naar het buitenland gaan studeren en terugkomen. Als die persoon voor jou is, dan zal die er nog zijn. Ja, is correcto. Maar net vi sa sopi purata sa li salu miruano stima. Daarom zeggen ze, als je soep heel snel maakt, dan is het zout aan het einde. Ja, is oké. Oké, saka screenshot je sa gedambe. Maak hier ook een screenshot van. Promeco matrimonio me setin kiko reconsagración. Voor het huwelijk moet je jezelf weer toewijden. Yes. Com Deus, na primeiro lugar. Met God in eerste instantie. Ok, dus ainda me se passa de experiência de santuário individualmente. Dus ieder moet door de ervaring van de heiligdom als individu gaan. Yes. Panang porta recto com Deus, correcto com Deus, entregar a Deus. Zodat hun relatie met God goed is. Dat het tussen hem en haar of tussen hem en God goed zit. Ja, especially anto, ora com não tem problema matrimonial. En wanneer ze dan huwelijksproblemen hebben, Você escuta bom, problema lobbying, preba lobbying, want escape. luister goed, problemen zijn onvermijdelijk. Problemen zullen komen. Want escape. Daar kom je niet onderuit. Wacht, denk atromi, de bolle misa trobe. Denk novela, no se mira sempre que costa great, costa net. We zien altijd in de soapseries dat alles mooi is en het wordt mooi getekend. Vida machadushi, man, nenhum problema se tá amor de telenovela. Mooi leven, geweldige liefde, dat is het leven van telenovela, soapseries. Yes, ja, pero de realidade é outro. Vamos se pôr one de canela. In realiteit is het heel anders. Je moet kunnen tegen de vuur en de druk. Ok, dus door que pareja wordt een experiência com Cristo individualmente. Doordat de echtpaar een ervaring heeft met God als individu, Não sa awo ora problema bin condilke situação. zij weten dan wanneer er problemen aan hun deur klopt, hoe ze ermee om moeten gaan. Ja, isso não é saco eita, ding através de santuário nos por reconciliar com o outro e com Deus back. Zij moeten weten dat door middel van het heiligdom in de stappen, dat we dan weer onze relatie met onze echtpaar en God kunnen herstellen. Ok, laten we zware beschrijven een bonita cita de Adventist Home. Laten we kijken naar een mooie citaat. Ok, dat is laga maior nang hasi promessa solemne a Deus. Laten de ouders een hele toegewijde belofte maken aan God. Kende nang awota professa di stima e obedecer. Wie zij zeggen dat ze lief hebben en die ze gehoorzamen. Cupa su gracia nang lota ding acuerdo, na nota de desacuerdo com outro. Dat ze door zijn genade niet in oneenigheid zullen zijn met elkaar. Sino que nang lo manifesta ding na mes vida. Maar dat ze in hun eigen leven. Ok? E temperamento, espírito, que não quepa na yunang apreciar. De geest en de temperament zullen hebben in hun leven die ze willen dat hun kinderen ook zullen overnemen. Juist. Maar mire cita aqui com bonita, tá? Zie je hoe mooi deze citaat is? Pero eta assim nos responsável, meu irmão, estima. Maar het maakt ons verantwoordelijk, broers en zusters. Paso di kong e yunang te wakriba na mayor non, de berat? Want de kinderen kijken naar hun ouders, waar of niet? Wak, hoop je bia nos culpável, nos peca contra Dios peconai. Vaak zijn we schuldig en dan zondigen we tegen God als het om zulke dingen gaat. Paso nos notaba ta exemplo para nos yunang. Want we waren geen voorbeelden voor onze kinderen. Pese ave Dios te bisa ne pareja. Daarom zegt God vandaag naar de echtpaar. Para nos hacer promessa solemne na Dios.
dat we echt een toegewijde belofte moeten doen aan God. Conosco si turnos best como esposo y esposa. Dat we al onze best doen als echtgenoten en echtgenoten. Wake te visa, para nós não ter em desacordo com o outro, amor. Dat we niet in oneenigheid zullen zijn met elkaar. Mas agora me wak e koge mi romano stima. Als ik naar dit kijk, broeders en zusters, Mi te miro ambo, como me posso separar matrimônio voor de santuário? Então, vai. en dan kijk ik van hoe kan ik dan het huwelijk scheiden van het heiligdom? Dat gaat niet. Tia, as pessoas em matrimônio tem um co sério de vista de Deus, não tem um co concutar mais ou menos, ah? Want het huwelijk is heel belangrijk in de ogen van God. Het is niet van iets, je doet maar, we zien wel. Não cogo nem baguste muito maguste gai, that's it, não tem coi. Het is ook niet van, oh, ik vond het meisje leuk en ik vond die jongen leuk. Dat is het niet. Wake te visa nossa voz, escuta. Kijk wat hij zegt. Para um compreendimento correto, você não tem compreendimento correto op via. Om een goede begrip te krijgen van het huwelijk, want vaak hebben we dat niet. Ele diz enquanto relação matrimonial é um trabalho de vida largo. Het is een levenswerk. Ele diz não com caso, escuta, bom, não solteiro. Luister de mensen die vrijgesteld zijn. Ora bo casa bota dentro um school voor die qual nunca no bo grado de vida aqui. Op het moment dat je trouwt, betreed je een school waar je nooit van zal slagen of een diploma zal krijgen. Man, de que Deus vai scaf bo karakter com mi karakter de matrimônio. Broers en zusters, in die huwelijk zal God jouw karakter bijschaven of veranderen. Pessoal, eu amo da cansa bo cabeça, no quero, no vai que se caindo, no. Dus wanneer je man je hoofd moe maakt, ga niet klagen bij anderen. Dice Senhor, ajuda-me, transforma-me de vida que eu. En dan moet je zeggen, Heere, help mij. Verander mij, transformeer mij in dit leven. Mesmo cospe ambu não, no que é mulher que tá cansa, é mulher tá zero, é mulher tá kiko, não, não. É coita les para bo transformar a vida. En ook voor de mannen, niet zeuren van de vrouw doet dit, ze doet dit niet. Nee, het is een les voor jou om te transformeren in jouw leven. Es não da casa sa. Okay? Degenen die getrouwd zijn, weten het. Es não da bij casa preparado. Degenen die gaan trouwen, bereid je voor. Você se bom que cambia, se bom não que para Deus caf bo vida, anterior no casa. Als je niet wil veranderen of dat God dingen verandert in jouw leven, trouw niet. Meus vac se bom não tá willing para barra, quero solteiro. Als je niet gewillig bent om nederig op te stellen, blijf vrijgezel. Zodat de matrimônio Deus vai scafo, então é não. Want in dat huwelijk zal God je bijschaven. Pero vac se você dois de acordo em Cristo Jesus. Maar als jullie samen zijn, in enigheid zijn in Christus, Het vira douche. Het vira comachê douche, man. dan wordt het iets geweldigs, het wordt heerlijk. Anterior de vale la pena casa verde. En dan is het waarlijk de moeite waard om te trouwen. Lá me dá tip. Você me te mira hora daarbij, me te dá tip. Ik wil je een tip geven. Vac. Nós também estudia de lessen com bem. Wij gaan studeren de lessen die komen. Qual é o propósito de matrimônio em realidade? Wat eigenlijk de werkelijke doel is van het huwelijk. E não te coco nós tá sinha op biago nós tá tendi fona. Het is niet vaak hetgene wat we horen of van buiten geleerd wordt. Então simplesmente sentimento, braçamento, sexo. Het is niet alleen een kussen, laten we zeggen omhelzen, seks of het intieme gedeelte. Coisa muito mais profundo que o sunchi, que o sexo que conai. Het is veel dieper dan kussen of seks. Oké, we zijn bij Paveture Gonaki plain, we zijn make it plain. We gaan dit alles gewoon open bespreken, we gaan er open over praten. Ja, is hoop je bij Konaki te weer taboe, dus dat je zien papier nang heen, dat is een probleem. Vaak wordt dit taboe, willen mensen er niet over praten en dan blijven ze in problemen. We zijn ons bij Habre Konaki gewoon manier aan ta, ons bij papier. Daarom gaan we er gewoon over praten zoals het is. Oké, laten we ons lezen zaken. Ons hebben ons tempo daarbij in. Kijk de visa. De visa, algum lo visa. Algum lo visa, pero después que nos pasa a experiência de lavamano. Ga maar verder. Oké.
Nos lo quiere ku problema nang ku nos me se deal kune. Sommigen zullen zeggen, na onze ervaring bij het wasbak, zullen we nog steeds onze problemen behouden, waar we toch mee moeten kampen. Juist, pero si nos wak na experiência como indivíduo ku ora nos bina Cristo e nos bautiza e nos worden justificar, Als we toch kijken naar onze ervaring als een individu, samen met Christus zijn gekomen, gedoopt, en we zijn toch gerechtvaardigd, juist, wak, laat me poner de forma aqui. laat me het zo stellen. Wa ora nos a passa na experiência de labamano. Dus op het moment dat we de ervaring hebben gehad bij het wasbak, Esse não significa que nós está clacava, nós está alcançacava. betekent niet dat we klaar zijn en dat we het al hebben bereikt. Você diz com santificação da vida largo em Cristo Jesus. Want heiligmaking is een levenslang werk in Christus. E não te trabalho de dia. Het is niet een werk van een dag. Você Pablo bisa a mim te morrer diariamente, todo dia. En daarom zegt Paulus, ik sterf dagelijks, elke dag weer. Você diz com hopi parejo bisa, pero não se chega a lava mano. Maar vele echtparen zullen zeggen, maar we zijn tot het wasbak gekomen. E hombo a renovar seu pacto comigo. Een man heeft zijn, laten we zeggen, zijn verbond met mij vernieuwd. E mulher também a renovar seu pacto comigo. En de vrouw heeft ook haar verbond met mij vernieuwd. Pero toch depois se coi hombo volver se comigo não te gusta. Maar toch heeft hij weer gedaan wat ik niet leuk vind. Of a mulher te pole cansa minha cabeça. Of die vrouw die zeurt weer, die maakt mijn hoofd moe. Pero compreender, é trabalho de santificação de vida largo. Maar begrijp, het werk van heiligmaking is een levenslang werk. Que men cos não por so de, Dus dingen kunnen gebeuren depois de experiência de lavamano. na de ervaring van het wasbak. Você amigo, depois de aceitar Cristo, ainda tem coisas que Deus tem que trazer conosco. Sim, tem que trazer conosco. Want er zijn ook dingen zoals jij en ik, waar Jezus nog aan moet werken of veranderen in ons. Depois de aceitar Cristo. Nadat we Christus geaccepteerd hebben. Que men se bom mês tem que direita ainda, como por querer que rende, tampouco tem que direita. Als we jezelf dingen hebt die eigenlijk veranderd moeten worden, hoezo verwacht je dat een ander dat niet heeft? Ok, dus nós temos que compreender que tá hecho com nós responder na outra hora problema bem. Dus wij moeten begrijpen hoe we erop moeten reageren naar elkaar toe wanneer het problemen eigenlijk Juist, aan dus, onze deur kloppen. juist, dus het problema não é codi mais grande. Dus het probleem is niet het grootste of waar het aan ligt, Tá é forma nós responder ora que problema apresentar. maar het is het vorm hoe we antwoorden of reageren wanneer het probleem daar is. Juist, é sete cos, nada outro. Dat is het enige, niks anders. Dus nós também, corbo, mas nós deal com a era. Zoals we gisteren ermee zijn omgegaan of hebben uitgelegd. Juist, meneer se bisa trove, cosa le mi mente, deve bisuco. Maria se deal com era, ok. Dus é problema, não é problema, mas se não é problema, se mire como prova, te coi me deve bisa. Maar het probleem is geen probleem meer, maar het is meer een uitdaging of Juist. een uitdaging op dat moment. Juist, não problemas. Dus, de outra palavra Het is geen probleem. Juist, é santuário te sinha, não se ora aí. Het heiligdom leert ons dan Na cada parte nos me separa quieto e assim auto-examinação. dat we bij elk gedeelte stil moeten staan en we moeten zelfreflectie doen om te kijken hoe het gaat. Juist, dus nós cana chega no altar de sacrifício, nós um break, examinar nos mes. En we komen bij de altaar waar de brandoffers worden gedaan. We nemen een pauze en we moeten onszelf onderzoeken, kijken wat er is. E pareja a marcha vai na lavamano, e te um break, examinar nos mes. De echtpaar komt bij het wasbak, die neemt een pauze, die staat daar, die doet zelfreflectie en ook onderzoek om te kijken waar staan we. Dus ding en matrimônio me se tem examinação próprio cada vez.
Dus in het huwelijk moet er elke keer zelfonderzoek en reflectie zijn. Juist, ok? Mas sombra en matrimonio ta un school di qual nunca nos logrado. Omdat het huwelijk is iets dat we nooit van zullen, ja, we zullen nooit een diploma krijgen, we zullen nooit slagen. Ok, sowieso, ora que meeting terminar, Jennifer, we te mandar un señal dingen app. Bom? Wanneer ik moet eindigen, Jenny, geef je me een signaal alsjeblieft. Ok, waar riba screen o? Kijk op het scherm. Ele bisa, por cuidadoso, is sabico en matrimonio a tu lugar. Hoe voorzichtig of wijs wij ook een beslissing nemen om te trouwen. Escucha bom, pouco pareja, Maar weinig echtparen of koppels tá completamente uni ora e cerimônia de matrimonio tu lugar. zijn eigenlijk waarlijk verenigd wanneer de huwelijksceremonie plaatsvindt. Escucha bom o? E união verdadeiro de e pareja de matrimonio De waarlijke verbintenis van deze twee in het huwelijk tá e obra de e anyanang benidero. zijn de werken van de jaren daarna. Você mes de comienzo da macha come ta luna de miel, flor, tu cota miel. In het begin is het allemaal is het huwelijksreis, is het de witte broodsweken, alles is mooi. Bata mira na mantene ta cana den punda outra banda den Amsterdam bij shop mantene. Je ziet ze hand in hand lopen in Punda of Optroband of Curaçao in Amsterdam, winkelen, hand in hand. Dus we de mira na cana unto si mantene. Daarna zie je ze samenlopen, maar ze houden elkaars handen niet vast. Dus we de mira ambu sota cana wo. Daarna zie je de man alleen lopen. Quando muda sosa de mirumanta, pensei e obra ta di anya nan benidero e dengo te bij worden formaat transformaat. Maar dat is het moment. In dat soort situaties word je gevormd en je karakter verandert. Met de keren waki, miruman Vicky, Argelius die op je en die la. Ik pensa do be pro me vi casa. Nu zullen veel mensen wel zeggen van nou, ik denk al 2 keer voordat ik ga trouwen. Mite bij skoe e gai mas pa sombra et in brasa diki. Ik zou die man niet meer kiezen simpelweg omdat hij gespierde armen heeft. Unta pa sombra mucho met in corpi gitara mite bij skoe. Niet omdat het meisje een heel mooi lichaam heeft, kies ik haar. Wat zeg je Nandi? Weet je wat ze zeggen? Nandi, ora ku boin ke mucho corpo gitara de bocas. Als je dat meisje met een mooi lichaam in jouw huis hebt. Nandi, ora ke gitara comienza toca de bocas, wat zeg quanto ding. Wanneer het gitaar aan het spelen is in het huis, dan weet je hoe laat het is. Ora ke brasa di que sabo butaba un canto, wisabo di nadi bisa, wat zeg quanto ding. Wanneer die gespierde armen jou pakken en aan de kant zeggen en zeggen je hebt niks te bepalen hier, dan weet je hoe laat het is. Pensei mes Dios avisa, ora começa a escolher. Daarom zei God, toen er een koning gekozen moest worden. E di wak, Dios no te wak aparência, sino coração. Hij zegt, God kijkt niet naar het uiterlijk, hij kijkt naar het hart. Hobenang irumanang online, no wak aparência, wak coração. Jongeren, broers en zusters online, kijk alsjeblieft niet naar het uiterlijk, kijk naar het hart. Aparência te ganha. Jawel, sim. En laat Christus naar het hart kijken, zegt broeder Eugenius. Você aparece, você biano, lá me disse business aí para mim que não chega na terminação. Ik zal dit vertellen voordat we sluiten. Você vai aqui tá bom para nós samen romano estima. Maar dit is belangrijk dat we weten, geliefde broers en zusters. Dia, maar conhece muito, hè? Ik heb een meisje leren kennen. Neatje moet je weken met delega, neatje bonita, slang, barrica plat. Mooi meisje, slank, platte buik. Después maar perder vista, je dan si mire. Ik was haar, contact met haar kwijt, jarenlang niet gezien. Per maar que de corda su cara maneta awe. Maar ik kon me haar gezicht herinneren zoals het vandaag was. Después llega tempo, después tempo passa, dia maar baite maar convertite, maar vira ventista, goed reconai. Tijd was voorbij, ik was zelfs bekeerd, ik werd adventist. Je maar bij een cel, kemang die bijbelstudie, toen met de Sintainang. Ik was naar de cel gegaan voor bijbelstudie en ik zat daar.
Então, eu muito me abini como visita. En dat meisje was gekomen als bezoeker. Então, muito sinta aí nanda tende chicho da predicar. En terwijl ik daar zat en Chicho ging preken, Então, me disse, pero é cara de muito me te conheci. en ik dacht bij mezelf, haar gezicht komt me zo bekend voor. Pero, tá é outro outro. Maar is zij het of is het iemand anders? Me pode reconhecer mais chaves, omdat body é outro. Ik kon haar niet herkennen omdat haar lichaam helemaal anders was. Pero su cara vira bol, no? Pero tá su cara. Haar gezicht was boller geworden, maar het was haar gezicht. Después, hora que com a calma, que dúvida. Toen het afgelopen was, ik bleef twijfelen. Después me digo, sala, me tomo coragem, puntre que tá eta tal e talende. Ik dacht, weet je wat? Ik neem gewoon de moed. Ik ga haar gewoon vragen of zij die en die is. Después me digo, me digo, bom cara, tal e tal tempo. E die sim. En ze zei ja, ik ben het. En ik vroeg haar, kan je je die en die tijd nog herinneren? Eu por Ze zegt, acordar, ja. não acordamos, esse tempo me tá cana, então eu me dei de rolstoel. Ze kon niet herinneren wie ik was, want destijds liep ik en toen was ik in een rolstoel. Pero lá visava cambio completo, romano. Maar ik kan je zeggen, broers en zusters, een hele andere transformatie. Que men, se é tempo e portalo uma vez sim, Dus als ik voor in die tijd ja had gezegd, quizás eu rei uma vez não. zou ik op dat moment nee hebben gezegd. Paso é gente sua aparência tá cambia, meu romano, estima. Want mensen, hun uiterlijk, hun fysieke staat, het verandert. Pero se é tempo é, loma wak não só aparência, sino seu coração. Maar als ik in die tijd niet naar haar uiterlijk had gekeken, maar naar haar hart. Ora que loma bole tope, loma bise si também. Als ik haar weer zou tegenkomen, zou ik haar weer ja hebben gezegd. Wake? Zie je dat? Pensei, não escoe para louco, romano. Quando é que sério? Daarom kies niet zomaar. Het is een serieus iets. Ok, lá em Waka, revisa, pois a Woko e pareja acaba de renovar o voto matrimonial. Dus nu dat de echtpaar dan een huwelijksvoorwaarden hebben vernieuwd. Juist, na Alabama, Orgona acaba de mirar na mes dingen speel. Bij de wasbak, waardoor ze hun eigen reflectie in de spiegel hebben gezien. Nang lo mester avançado para a seguinte parte que te sigue. Zij moeten nu verder gaan naar de volgende stap. Você de conos tem que seguir el lamchi onde que vai. Want we moeten de lamp volgen overal waar hij gaat. Juist. Dus de outra palavra, nós temos que seguir o sangue e o sacerdote. Onde está indo? Dus we moeten gaan achter de priester en het bloed. Waar gaat hij? Lago nós vamos lá onde está vai. Nós temos bem lá, Laten we kijken waar hij naartoe gaat. De tijd gaat hard. Oké, laten we começar aqui toch. Onde o sacerdote a seguir vai? Waar is de priester naartoe gegaan? Je te bisabo, laten we Levitico 24, 4-7. Laten we Leviticus 24 pakken, vers 4 tot en met 7. Dale pa miro margenis, bote aí. De Levítico 24, yes, 4-7. Ok, Levítico 24. Depois aqui. Agora bom, sa? 4:7. Juist. Onde está canando também? Ok. Palavra de Deus te bisa nós. E mestre percurá para el lampinang riba e candela de ouro, e candela de ouro puro delante do Senhor continuamente. E ora ei, bom mestre coe harinha fini e horna 12 pan buscuchi cune. Ok. Mestre tem 2/10 parte de efa de cada pan buscuchi. E bom mestre pone nan den 2 carreda. 6 de cada carreda riba mesa de ouro puro delante do Senhor. E pone sua essência puro riba cada carreda para eta porção de comemoração para o pão. Uma ofrenda de candela na Senhor. Amen. Ok, Hebreu não 10:2, Romano posso escrever depois. Ok? Hebreeën 10:12 kunnen jullie opschrijven en laten lezen. Juist.
Oké, we zullen nog stinken bij rond af. Ahora. We moeten afronden. Dus na onder e problemen aan de worden die tackelen we. Dus waar worden de problemen getackled? Na e mesa di pan. Aan de tafel van de offerbroden. Kuting just dos pan. 6 na cada banda. Het zijn 12 broden, 6 aan elke kant. Dus die kon awono sabira humilde y Dios posinha nosa wo. Want nu worden we nederig en kan God ons leren. Dus nossa experiencia e altar de sacrificio y el lavamano wo. Want we hebben het wasbak ervaren en de altaar van de offers. Y awono voor bij stage 3. El lavamano. En nu kunnen we- E mesa di pan. Nu kunnen we naar fase 3 gaan en dat is de brodentafel. Juist, awono se bij waka wo. Oké? Nu gaan we kijken. Banco mina 2 Timoteo. 3 6 Laten we- 7. Laten we gaan naar 2 Timotheus 3, 16 en 17. Juist. Pan wake de bisimiro manstima. Losse pan. Kijken wat ze zeggen. Wat ze zeggen. 2 Timoteo 3, Yes. Wake die beschreen. 6 e 7. Juist. Toda escritura está inspirada por Dios y está útil para enseñanza, para reprendimiento, Yes. para corrección, para educar de justicia, para gente de Dios, por estar perfecto, equipar para tu bom obra. Maar mira wo, que mandi el lavamano ta simikiko, un gente que Dios por sinha wo. Dus ele Dus kibrami. want het wasbak maakt mij iemand die God kan leren, want hij heeft me gebroken. Juist. Awaki e coração que tava da di pedra e que kopig, no que tende. Dus die hart die koppig was, een harde hart. Sa e hombo no ta mira su fallo nan. Want de man ziet zijn tekortkomingen niet. E mo we tampouco ta mira DJ. En de vrouw ziet die van haar ook niet. Pero wo Dios se cambia coração de pedra si un coração de carne. God heeft het hart van steen weggehaald en een hart van vlees gezet. Ok, anteriori awo e palavra de Deus por começar assim, tanto homem e mulher como e indivíduo. Dus God kan nu het hart van de man, de vrouw en de individu beginnen te leren. Awo e por aceitar repreendimento voor de Deus. Nu kan hij dan betuchting van God dan accepteren. Awo e por worden corrigir, awo e aceitar correção. Nu kan hij gecorrigeerd worden en het ook accepteren. Awo e por permitir e palavra de Deus eduqueu. Nu kan hij toestaan dat het woord van God hem opleidt. Não solamente den kiko kuta, pero den justiça. Niet in zomaar iets, maar in gerechtigheid. E segundo e te permitir e pan cambia sua vida. En terwijl hij het brood zijn leven laat veranderen, E por vir gente perfecto den vista de Deus. kan hij een perfecte persoon worden in de aangezicht van God. Então, o Deus por equipar e pareja of e indivíduo com bom obra não, turbom obra não. Nu kan God dan eigenlijk die persoon alle goede daden of in zich zetten of laten doen. Juist. Bang Hebreeën 4:2 rapidamente, meu irmão. We gaan naar Hebreeën 4 vers 12. Ok. Vamos lá que devisa nós. ¿Te avisa? Ja. Mas hombre, palabra de Dios está vivo y activo y más scherpe que cualquier espada de 2 filos y está penetrada en la división Ok. de alma y espíritu y discernir y tutti. Y está capaz para usar pensamiento y intención de corazón. Juist. Maar mire, que me wakte e evangelho, atomita bole vi se trove, te evangelho só por se saki. Alleen de evangelie kan dit doen. E pan de Deus por si, e pan de vida com Cristo. Het brood des levens dat Christus is, alleen hij kan dat doen. Pensei, me bole vi se trove, si e moe of e homo te de un condition. Dus Taal. daarom zeg ik weer, als de man of vrouw zich in een positie bevindt, No cansa boca cabeça brinca com isso e não te compreende toch. ga niet de moeite doen om die persoon te overtuigen of veranderen, want No die bij begrijpt het pleiten, toch niet. no bij pleiten, no bij discussies, e kon je te ajuda toch. Ga geen ruzie maken, ga geen discussie voeren, want dat helpt toch niet. Reza pe homem of reza pe mulher, pessoa te maakt dat Deus só por ajuda.
Bid voor de man of bid voor de vrouw, want alleen God kan helpen. Beso batinko je benen mesa di pang. Beso enang ting alimento pa bo esposo esposa. Je moet hem naar de broodtafel brengen, want daar is er voedsel voor je echtgenoot of je echtgenoot. Amire e palavra de Dios tinko worden bri. Teta bij guia, teta bij sinha. Het woord van God moet geopend worden. Die zal ons onderrichten, die zal ons helpen. Beso de bisa eta bibo e activo. E palavra het activo. En de parakeet en de morto. Want hij zegt het is levend en actief, het is niet dood, het staat niet stil. Wak. En besi pleita habe palavra. So teta korte drenta de mo kasa. Su corazon. In plaats van ruzie maken of discussiëren, open het woord van God, want dat is hetgene dat zijn of haar hart zal doordringen. E palavra tá capaz para buscar, não abo? E palavra tá capaz para buscar e intenção, pensamento na coração. Het woord is in staat om te oordelen, niet jij. Juist, que mende, agora. Dus nu. Oké, laat me bij rond af que saki, na? Niet bij serra que saki. Ik zal met dit afsluiten. E te bisa si bo wak bom, no nenhum momento que e pang no te riba mesa. Als je goed kijkt, er is geen één moment dat er geen brood op de tafel ligt. Então, sabe que musa nós que sempre vai nos tem a palavra que te dona nos consejo. En dit representeert of staat voor het feit dat het woord is er wordt ons altijd advies gegeven. E sabe que me nos counsel, de verdade? Dit moet onze raadgever zijn. E sabe que me instrui nos. Dit moet onze instructies geven. Então, waka nós também ser com 1 Coríntios 3 versículo 3. En nu gaan we afsluiten met 1 Corinthians 13 vers 3. Dus die kom wak, e sabe que bij bira nos huiswerk para noite. Dit wordt onze huiswerk voor vanavond. Cada pareja, cada persona tem que estudiar 1 Coríntios 3 inteira parte de amore. Elke persoon, elke individu moet 1 Corinthians 13 vers 3 dat gedeelte eigenlijk bestuderen. Juist, nós tudo vai estudar, primeiro Margens vai com vers 3 ook. Broeder Argeni zal voor nu alleen vers 3 oplezen. Então, nós estudia 1 Coríntios 3, 1 teco 3. Cuidadosamente. En persoonlijk zullen wij 1 Corinthians 13, 1 tot en met 10 bestuderen. Juist. 13. Nou, que mande nós. sorry. Nós tour? Nee, wij als individu Juist, correcto. gaan het dan apart bestuderen. Juist, pero Argens rest versículo 3 ook. Dale, vamos. Broeder Argenis leest alleen nu vers 3. E se me duna tur mi propriedade para duna e pobre não de come. E se me entregar mi culpa para guardo que mas me não tinha amor, e se não te servir me de nada. Amen, amen. Dale 4 dame, com 5. Doe maar 4 en 5. Para poner cherry de bolo. Om de kers op de taart te zetten. Amor tem paciência, amor tá carinhoso e não tá jaloers. Amor não tá gaba e não tá arrogante. E não tá comporta su mes indecente e não tá busca su próprio interesse. E não tá guardo provocar. E não tá guarda rencor. E não tá regocijado em injustiça, mas tá regocijado em verdade. Juist. Agora. Ora ons mire sake, mi romano stima. Als we dit zien, mijn geliefde broeders en zusters. Ora un roman di iglesia. Als een broeder of zuster van de gemeente. Of un ende di bo trabalho. Of iemand van je werk. Of bo esposo of esposa faia cubo. Of je partner de mist ingaat met jou. Como tengo responder na je? Hoe moet je eigenlijk reageren daarop? Impaciente, Ongeduldig? sin amor, Zonder liefde? bruto, Ja, op een ruwe manier? onbeschoft met die ora. Of onbeschoft af en toe? Of não me se responder com amor e paciência. Of moeten we beantwoorden met liefde en geduld? Dan avisava sempre, conta até 10 por mim para responder. Ze zeggen altijd tel tot 10 voordat je reageert. Se você tem chance, hala atrás por mim, como de bici, como que bici.
Maar soms kan je dan terugtrekken voordat je zegt wat je wilt zeggen. Juist. Que me hou noche. Prome Corinthians Dus 3 vanavond? buiten ons huiswerk. 1 Korintiërs 13 zal onze huiswerk zijn. E nós será que cita aqui. We sluiten met dit citaat. Tem círculo sagrado rondom de cada família começa a ser preservado. Er is een heilige cirkel om elke familie die beschermd moet worden. Nenhum outro gente não tem direito de círculo sagrado. Ei, Niemand heeft het recht om zich in deze heilige cirkel te bevinden dan die familie. esposo e esposa meester tá turcos para outro. De man en vrouw moeten alles voor elkaar zijn. Esposa não me se tem secreto não para esconder for de seu esposo. De vrouw moet geen geheimen hebben voor haar man. E conta outro gente para não ganhar. En andere mensen vertellen zodat zij het weten. E esposo não me se tem secreto para esconder for de sua esposa. En de man moet ook geen geheimen hebben voor zijn vrouw. Para relacionar essa aqui com o outro não. Om dit met anderen te delen. Escucha o. E coração de sua esposa me seta e graf para e falho não de seu esposo. De hart van de vrouw moet een graf zijn voor de fouten of misstappen van haar echtgenoot. E o coração de esposo é grave para o falho de sua esposa. En de hart van de man moet een graf zijn voor de fouten van zijn vrouw. Nenhum de nós dois me se permite chance worden assim de sentimento de outro. Geen van de twee moeten elkaar gevoelens belachelijk maken. Ok, então até bom, me também conheço até bom. E te Pak het bisa, laatste zinnetje. me aguardo mostrar que me se tem escudo sagrado rond de cada família. Het is mij gewezen of mij laten zien dat er een heilige schild is rond elke gezin. Agora, vamos fazer aqui não. Nu, hier sluiten we af. Ok, meu irmão estimado. Mijn geliefde broers en zusters. Deus a perdonar tanto a mim e Abo die nos falha, die nos picaram. De verdade? God heeft zowel jij en ik echt vergeven van onze zonden. Ela passa nos a noite dingen duas experiências na aqui, nos mira duas experiências na aqui. Hij heeft ons vanavond gebracht door deze twee ervaringen. Ela hiba nos a walking na een mesa de pão. Hij brengt ons nu naar de broodtafel. Deus não quer para open nos bij conta outro gente não pican of falha não de nosso esposo of esposa. God wil niet dat we aan andere mensen de fouten of misstappen van ons echtgenoot Isso vertellen. de com mês que perdonava não tá exponível pican aan kubasi. Want hij zelf die ons vergeven heeft, die zet onze zonden niet openlijk voor iedereen om te zien. Ela kuenan tiran aan de fundo de la man e that's it. It's over. Hij heeft ze in de bodem van de oceaan gegooid en tot daar. Het is voorbij. Ela se een criatura novo. Hij heeft jou een nieuwe schepsel gemaakt. Que me ave noite, Deus te Dus vanavond, Deus te nos examinar nos mes, nos propio. Ah, God brengt ons tot het punt om zelfreflectie te doen. Om ons hart, ons eigen hart te onderzoeken. E que educar-nos de novo ave noite. Hij wil ons opnieuw opvoeden vanavond. E que sinha-nos ave noite. Hij wil ons vanavond leren. E também repreender-nos ave noite através de sua palavra. Hij zal ons tuchten door zijn woord vanavond. Educar-nos de justiça. Justiça significa bom, hacimento de bom. Ons leren in rechtvaardigheid. Rechtvaardigheid betekent het goede doen. Juist. Ah? Então, o amor está sendo perfeito. Meu irmão, estima ave noite. Deus a papi com ave noite. Broers en zusters, heeft God vanavond tot u gesproken? Maar mira que estava necessário para passar de altar e sacrifício e lavar mano para chegar na mesa de pão. Heb je gezien dat het nodig was om langs de altaar te gaan en bij het broodtafel te komen? Pero nos cada último de Cristo ave noite. Maar we hebben Christus allemaal nodig Para vanavond. sombra ainda nos nota klaar.
Want we zijn nog steeds niet klaar. Ainda tem um altar de essência da Varanos. Er wacht ons nog steeds een wierooktafel. Pero promete que altar de essência tem candelário tá guardando riba nós. Maar voordat hebben we ook de kandelaar staan. Acaba para nós por papia de drenta de lugar santíssimo para topa com Deus não. En om daarna het heilige der heiligen te betreden om God daar te ontmoeten. Pero nós mira we noite com nos tour tem falho não. Maar we zien vanavond dat we allemaal tekortkomingen en fouten hebben. E nós não por mostra de riba outro. We kunnen geen vinger wijzen op anderen. Quizás bo falho, não também falho. Misschien is jouw fout of jouw misstap niet É mijn misstap. picaco aba cometer, quizás não tem mesmo que ama cometer. De zonde die jij misschien hebt begaan is niet hetzelfde zonde als ik heb begaan. Seja consciente of inconsciente, nossa falha com Deus e com nos próximos. Bewust of onbewust, we hebben gezondigd tegen God en onze medemens. E a Deus aí nos tena em mesa de pão para o educar. En vandaag heeft God ons allemaal naar de broodtafel gebracht om ons te heropvoeden. E guardo sinha de novo. En dat we opnieuw zullen leren. We zeggen dat tinko quebra nos promet. E orgulho e Dus ame. hij moet ons eerst breken, ons trots en ons ik. Legal em bisabo dia 23, lá me diz double check o dia 23, se dia 23, agora, Laat me even kijken, 23 maart. nós também tem a experiência de lavamano aqui na Igreja Refúgio. Zullen we ervaring hebben van het wasbak of handen wassen bij Refugio. E nós e desejo de Deus está para nós não bine e Jesus é. Wens van God is niet dat we er gaan en alleen maar doen. Você awela moça nós kika tanificar. Daarom heeft hij ons vandaag laten zien wat het betekent. Para dia 23 bo bine com coração humilhar. 23e, zodat je 23e komt met een nederig hart. E assim Deus potrada a mim com o coração. Zo kan God in ons harten werken. E dia 30 hoor. En de 30e van maart, Deus também abre a oportunidade para snanco que bautizar e snanco a halve de Cristo rebautizar. hij heeft God de voorrecht gegeven of dan heb je de kans om te dopen of degenen die dan weg zijn gegaan en teruggekomen kunnen herdopen. We zeggen het seminario aqui então gewoon, we zeggen maar bijzonder dat we die flor que conai e que het real issue nos deal doen. Dus een seminar is niet alleen maar bloemen en dat soort dingen, maar het zijn echte serieuze dagelijkse dingen die gaande zijn. Dus nos no salva se nos no passa através de santuário. We kunnen niet gered worden als we niet door het heiligdom gaan. We zeggen we noite tiro mano que de deseja ave, lega mi mira dinge chat. Se tiro mano de deseja ave, pa passa dinge rito de humildade aqui dia 23. Zijn er broers en zusters die door dit willen gaan, dus handen wassen en opnieuw beginnen op 23 maart? Lega mi wake mana de tiro mano de bisa Steven, mi queta presente, pa soma compreender que mi te bease. Laat me de handen zien van de mensen die zeggen, ik wil aanwezig zijn. Ik heb het begrepen. Juist, você me não também se copa louco, diz para mas. Want ik kom niet zomaar dingen doen alleen om te doen, om de routine te volgen. Mas mira, com sério é assunto aqui tá Steve, dus mita bem que coração transformai. Ik zie hoe belangrijk en serieus dit is. Ik kom met een getransformeerd hart. Juist, legal me wa que mana e tu resrango de bisa mi que tei. Laat me de handen zien van een ieder die zegt, ik wil erbij zijn. Juist, en to dia 30 wo. Se tiro mang de En de bisa ten aqui. 30ste, Mi queta dinge awa nang di bautismo e. ik wil in het water van de doop, dus ik wil dopen. Pa sombra mi que renovar mi pacto pa com Deus, ou mi que ser pacto pa com Deus. Want ik wil een verbond sluiten met God. Diz, toma contato comigo, of com Argenis, of com Jennifer. Of neem contact op met mij, met Argenis of met Jennifer. E laga no saco, porque ta parte de esnango de ser pacto com Cristo. En laat ze weten dat jij een deel bent van de mensen
die een verbond willen sluiten met Christus. E assim nós lo vai preparar, Deus lo vai preparar turcos para o dia bira o dia inolvidável. En dan zal God voorbereiden dat die dag een onvergetelijke dag zal worden. Juist, o dia que nós vai renovar individualmente nos pacto back com Cristo En Jesus. dat is de dag dat we als individu ons verbond met Christus gaan vernieuwen. E também como matrimônio. Não? En ook in de huwelijken. Yes, nós vai reza. Nós vai reza, We para gaan tu bidden. romanan ko, aí se na mang tu res nang correctiona. We gaan bidden voor iedereen die hun handen heeft opgestoken en gereageerd heeft. De pedimiro maar geen is als een oração special pe manang is nang correctiona. Sine bo camera. Ik vraag broeder Argenis om je camera aan te doen en te bidden voor iedereen die hun handen hebben opgestoken. Yes. Hey, laten we ons reza. Laten we bidden. Nos bom Dios, que mora en altura en el cielo. Onze goede God die in de hemelen zijt. Ave noche, bo palabra, oh Dios, nos ha recibido en nuestro corazón. Amen. O Heere, vanavond hebben we uw woord ontvangen in ons harten. Nos niu no por visa que nos no escuchamos papia. Amen. Geen van ons kan zeggen dat we u niet hebben gehoord spreken vanavond. Como que bo palabra está vivo y está activo y está poderoso, Omdat uw woord actief, levend en krachtig is, ela penetra de nos ser ave noche, oh Dios. Amen. is ze door ons ziel heen gegaan. Y nos comprende que está indispensable, oh Dios, salvación si no está por medio de el santuario. Amen. We hebben begrepen dat het onvergeeflijk en onmogelijk is als het niet door het heiligdom komt. Que nos cada oh Dios, mester como individuo pasa door die santuario. Amen. En dat we allemaal als individu door het heiligdom heen moeten. Dank je que por medio de boa palavra hoje noite nós podemos compreender a importância de cada meubel dentro do santuário. Amen. Dank je wel dat we door uw woord hebben kunnen begrijpen en door elke meubel van de heiligdom heen kunnen gaan. Que cada de nós, seja solteiro of solteira, Dat ieder van ons nou getrouwd of vrijgezel, casar of divorciar, getrouwd of gescheiden, of em qualquer relação actualmente, of in welke relatie op dit moment, tem espírito de boa palavra nossa mira nos condição. in de spiegel van je woord hebben we onze toestand gezien. E hoje noite nós que pedimos perdonar-nos na primeiro lugar, oh Deus. En vanavond willen we u vergevenis als eerst vragen, Heer. Perdonar-nos para nos lentamente vos. Vergeef ons dat we ons stemmen hebben verheven. Perdonar-nos para o amigo da Bíblia. Vergeef ons voor de ik die leeft. Perdonar-nos para o egoísta que ainda está manifestado em nós. Vergeef ons voor de egoïsme die nog in ons bevindt. Perdonar-nos para a arrogância e orgulho que está posicionado no mês de nosso coração. Vergeef ons onze arrogantie en onze hoogmoed die nog in ons hart leeft. Tata de amor, quebra cultura e obra na de carne aqui fora de nossa vida. Amen. Vader van liefde, breek al deze menselijke werken en haal het uit ons leven. Libra-nos mente fora de ami, oh Deus. Bevrijd onze gedachten van de ik. E laga pa awe noite e awe pa dilante Cristo Jesus para tomar posição completo de coração. En laat ons vanavond of vanaf nu door Christus het hart overnemen. E subsinta ribe trono de nosso coração e governar essa aquidade. En dat hij kan zitten op het troon van ons hart en ons leven kan regeren. Sabiendo que eso é o único verdadeiro consolador. Wetende dat hij de enige persoon is die ons kan troosten. É único que por lava mão, pia e cabeça. De enige die hoofd, voeten en handen kan wassen. É único que por lava e coração malo que nós temos aqui. En de enige die onze slechte hart kan wassen. Nos petição especial hoje noite está dando-nos espírito novo. Onze speciale verzoek is, geef ons een vernieuwd geest E coração recto de nosso Deus. en een oprecht hart in ons, Heer. Laga pa ave pa dilante como indivíduo Deus nos potene man de Cristo Jesus. Laten we vanaf nu, Vader, als individu de handen van Jezus vasthouden. Cruzando o deserto de mundo aqui.
En door de woestijn van deze wereld heen gaan. Fijándonos vista riba Canaan celestial. Ons beeld focussen, Vader, op de eeuwige Kanaan. Nos no pasa door je desierto que simbo manteneo, Dios. We kunnen niet door deze woestijn, Heer, zonder uw leiding. Mas mientras tanto, nos cruce desierto, nos está en nos turbulencia y prueba na caminda. Want zolang we door de woestijn gaan, zullen we problemen en turbulentie meemaken. Y bo palabra tata claco separadibo nos no por nada. En uw woord was duidelijk. Apart van u kunnen wij niks. Ese ave noche, cada un de nos da reconocer que nos dimester dibo de nos vida. Daarom vanavond erkennen ieder van ons dat we u nodig hebben in ons leven. Y que ave noche nos que reactivar back el deseo pa abo de nos corazón. Amen. En dat we vanavond weer de verlangen opnieuw krijgen om u in ons leven te hebben. Nos que rededicar nos vida na back de momento ave noche. We willen ons het leven weer toegeven, weer toewijden aan u. Y que el altar, oh Dios, de nos vida y de nos casa, guardo reconstruir back de nos vida. En dat de altaar opnieuw gebouwd kan worden in ons leven en in ons huis. Pa assim na cada de nós tem verdadeiro fé vivo em Cristo Jesus. Zodat een ieder van ons een waarlijke, oprecht geloof in Jezus Christus kunnen hebben. Tata de amor, toma nos coração, Vader van liefde, neem onze harten. quebra nos deseo in nos pensamento in nos plannen Breek onze wensen, onze gedachten en onze plannen. e pone bo deseo e bo voluntad de nos coração. Amen. Zet uw wens en uw wil in onze harten. Pa assim na conosco sigue lamchi unda que vai. Amen. Zodat we de lamp kunnen volgen overal waar u gaat. Danke pa bo presença. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Guia nos, mientras tanto, conosco continuar den resto do programa aqui. Leid ons nu we verder gaan in het programma. Inspirar-nos de tal maneira que nós podemos contestar cada pergunta que guardo assim. Inspireer ons dat we antwoord kunnen geven op alle vragen die gesteld worden. Para cada de nós há contesta satisfatório. Amen. Zodat ieder van ons een voldane antwoord kunnen krijgen. A sombra nós pedimos que estão aqui, em nome de Cristo Jesus. Want dit alles vragen we in de naam van de Heer Jezus. E o povo de Deus te bisa. Amen. En het volk van God zegt, amen. Amen. Danke miro margens pa e oração. Miro mang via linda, no? Lo vinha aqui. Vou abrir seu mic. Ok. Seu mic rápido. Aha, miro mang. Sim. Yes. Sí, nos agradecemos a irmão Steven por tremendo mensaje que ele trouxe para nós. E também nos agradecemos a irmã Feki para sua vertaling tremendo, que Deus conseguiu usar ele, de maneira de usar ele para o trabalho de Deus. E nosso irmão Argenis também dank para a oração. Prometo que nós seguimos com a parte de pergunta, não? O mic, Mic, cai voor back, miro mang, stima. Rami diz abre qualquer hora, Rami eventjes. Ja, waar komen we Bobieo? Ja, dankjewel. Ja. Sim, nós aqui vamos a perder, pero nós também guardo que entertain door die nos roman Carolina, espero que eu spreek zijn naam goed uit. En toen hebben we trace para nós het thema lied. Ja, Tirsa. Então vai quick, Oké, Roman Carolina T. Eu acho que o mic também abrir. Certo, Roman, não posso para abrir seu mic. Outro Roman não pode ter mic, não será? Roman Carolina? Sí, boa noite, Mitei. Pero mi casa, hermana Ana me será canta hoor aqui. Als het goed is, niet. Nee? Na maneira mais comprometida, het thema lied trace door die hermana. Ok. Juist. Também com senhor. Me tu parte feliz, che familia de Dios, lavada en el fuente, ni ta limpiar, junto con
Jesus nos tacana seguro. Mite parte de família, e família de Deus. Lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tão família, e nos turta uni. Ora unta sufriendo, nos turta sintie. E em cada vitória nos turta goza. Me tu parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, me tá limpiar. Junto Jesus nos tacana seguro, mite parte de família, e família de Deus, de castilho pobre, pe palácio de rei, mita mais com estrangeiro, canto novo meeting, mi casta eterno, su poder tá de mim, minta digno de nada, alabase a Dios, mi tu parte feliz, de família de Deus, lavada em fuente, me tá limpiar. Junto com Jesus nos tacana seguro, mite parte de família, e família de Deus. Amen, amen, irmã. Dank je Amen. per cantica. Agora que nós sigue parte de pergunta, né? Se agora que nós temos uma pergunta, então esse aí está. Sim. Me não lê se fiz aqui por traduzir. Entretanto, Romana, se não tem pergunta, também não pode ser, não, mas se não tem outra pergunta, então. Sim, Repetemos a apresentação. sim, correto. Dessa maneira, Romana avisa se tem Romano que tem mais perguntas, não por ensinar mais. Pergunta que tem agora aqui, Lota Steven, dus me também lezen voor. Ja. Como nós está assim de nos vida solteiro ou solteira com esse sentimento não sexual, como nós está pondo essa aqui bau de controle, se você cai em época de masturbação, como você logra sair fora de essa aqui. Então, de como época aqui está logra drenta assim na forte de vida de gente. Ok. Nós temos um homem, sabe qual era uma que tem ainda, só. Não, também rele. Kijk. Ok. Rumaba. Maar wie botei? Ja, te traduzir. Óbvio, eu aqui tá momento que vira, bate mesmo momento que vira. Oh, is weg. Is al weg. Oh, oké. Ja. Hoe moet een vrijgezel doen met seksuele gevoelens? En hoe kan je die gevoelens onder controle brengen? En als je in de zonde vervalt van masturbatie, hoe kom je daarvan af? En waarom komt deze zonde zo krachtig voor in het leven van een mens? Oké. Bueno, Okay. toen... Er zijn toen- eigenlijk Ja. 4 vragen, hè? Als Een paar vragen, ja. Ja. Juist. Nou, poner assim, essa aqui Steven. dá... Sim. Exame? Maar Steven, ben je er nog? Zo mic porta? Aan. No, niet zijn mij. Ah, ok. Não, metei. Me tomar lubida com uma mute. Ok. Lá poner assim, essa aqui também, mas não avisa voi durante o dia tema. Sim, traduzindo. Lalu vou meter bate mango Robin, via lenda. Dus Ja, maar Oh, nee, dan moet je het traduzir, wie? Ik ga kijken naar de vraag. Wat is het? Zeg het nog maar een keer. ok, maar nem avisa durante o tema. Dus net zoals ik al tijdens het thema heb gezegd.
Nós bij deal, nós tem um tema também que nós bij deal com sexualidade. Hebben we dus ook een thema waarbij we dus zullen hebben over seksualiteit. En bij mijn contexto wat ik de hoop short. Dus mijn antwoord zal nu heel kort zijn. Dus op mijn bij echt explica tu qual wat ik dus dat is een contexto chiquinho te bij doen. Want ik kan dus niet alles uit gaan leggen, dus ik zal gewoon een kort antwoord geven. Oké, laat me just que maneira hier nós een texto. Dus net zoals gisteren hebben we het over een tekst gehad. Den 2 Corinthians 10:5. In 2 Korintiërs 10:15. Of 5. 10:5, juist. E te bisa para destruir speculação e tur arrogância. Om alle speculatie en arrogantie te verwijderen. Que te waru lantar contra o conhecimento de Deus. Die naar boven komen door bij de kennis van God. Juist. En te bisa hibando den cautiverio. Dus terwijl het je brengt dus naar Calvary. Nou, cautiverio. Hiba den, ja. Ja, hiba den cautiverio tur pensamento. Cautiverio ta. Wachters in Captivity. Ja, in gevangen. Ja. Juist. Ja, tur pensamento para sinang obedecido na Cristo. Om ervoor te zorgen dat die gedachten dus gehoorzaam zijn aan God. Oké, agora eu poner de forma aqui, segundo o texto aqui. Laat me het eventjes zo vertellen volgens deze tekst. Bom mês, casi vou bisa, bom não pode nada, bom fazer nada que sentimento aí. Dus eigenlijk kan je dus zelf niks doen tegen deze gevoelens. É um sentimento que está lanta de boa, tu parte divo, Deus cria nós com o desejo na aqui. Dus het is een gevoelens die naar boven kan komen. God heeft ons gecreëerd met deze gevoelens. Maar bom mês, você tinha desejo aí. Dus je moet die verlangens hebben. Por exemplo, se você vai casa, você vai trair of você tem een relatie seksual. Dus nou bijvoorbeeld als je dus getrouwd bent, je gaat een kind maken, je zal intieme een moment hebben. Que men seks é algo normal. Dus seks is eigenlijk iets normaals. Dentro de laço matrimonial, sim. Zolang het maar binnen het huwelijk blijft. Pues, tan tengo bo no casa ainda. En zolang je dus nog niet getrouwd bent. Sowieso é desejo ng botinang. Dus je hebt die verlangens. Da ora bo casa é desejo de plots bingerio man Espírito Santo da ba. No. Het is niet zomaar dat wanneer je getrouwd bent dat opeens die gevoelens op je neerdalen. Botananse que konay din bo. Maar je wordt dus met die gevoelens geboren. Pero kita pasa nang me se guardo controlar door je Espírito de Deus. Maar wat is daarmee? Ze moeten dus gecontroleerd worden door de Heilige Geest. Juist. Por sombra, ete bisabo, no, como poner assim, que me se guardo controlar door Espírito de Deus, pero no vira algo, no vira carnal. Of algo dus com paixão, né? Poner assim. Laat me het zo zeggen. Het moet dus gecontroleerd worden door de Heilige Geest, zodat het niet iets vleeselijks wordt. Dus gebaseerd op lust. Oké. Agora, logo puntrami in prática, met bijna een exemplo só noite. Dus ik zal je dus alleen maar één voorbeeld gaan geven. Waarschijnlijk zal je me vragen, hoe is het dan in de praktijk? Yes. De otro tema nos lo amplia, pero ook we hebben een voorbeeld. Dus tijdens het andere thema gaan we er dieper op in, maar ik geef nu even alleen een voorbeeld. Ja, zorg dat de jong het deseo te landen in boon, te berat? Wanneer je dus jong bent, dan komt die verlangen bij je naar boven. Ja, is botingan in Mexico, we zeggen, que parte die we corpa. Dus je wil die deel van jouw lichaam wil je ontdekken. So, het lijn poner singi, but kota dembo, no? Banya deseo, banya gana. Dus laat me het even zo zeggen. Dus die verlangen is in jou. Je hebt zin gekregen. Ja, is een tip kom je doen, no? Is er dus een tip die je kan geven? No queda gewoon dingen condition sinta uit de droomie, man, wat hij. Blijf dus niet in die conditie zitten of liggen hoe je bent. Sale bij si algo, bij cana, sabe, corre bicycle, si algo otro. Maar ga naar buiten, ga een rondje fietsen, ga wandelen, doe iets. Ja, is het ora wat bij se coi sowieso e ko tiki de bimba, En als je dat doet, dan zal die verlangen dus beetje bij beetje naar beneden gaan. Dus si vo quiere go avo mesmo bringa que coi bo so assim, en maar als je denkt alleen maar kan bestrijden, dat lukt je niet. Te kubo que pensa ya ba siete ba que klaar.
Zolang je erover na gaat denken, als je er lang over nadenkt, dan heb je dat al gedaan totdat je zelfs al klaar bent. Juist. Dat we zeggen, oración, de uno es parte espiritual, pero el parte práctico sale a hacer algo, distribuye mente, cambia de ambiente. Dus op de eerste plaats heb je dus het gebed. En de tweede plaats is dus zorgen dus dat je een andere soort verleiding gaat krijgen. Juist. Dus als je ergens daarmee geconditioneerd is, of het oké? Misschien de broeder Argenis hier ook antwoord op wil geven, of dat hij ermee eens is. So, a mí me para que una pregunta, se pregunta ta, con nos te pone esa que body control. Es decir, ik el kan- sentimiento. Dus ik ga dan over de tweede vraag. Dus de vraag is dan, hoe zorgen wij dus dat deze gevoelens onder controle zijn? Oké. Que me te quiere, so, me te gusta analizar contexto de un co sempre. So, e pregunta que tiene un contexto de je. Juist. En ik hou ervan om alles dus bij zijn context te bespreken, want deze vraag heeft een context. Então, é sentimento sexual de contexto aqui, de sentimento sexual negativo. Dus de seksuele in deze context zijn dus negatief. Ok, química dice que es sentimento sexual negativo. En wat wil ik zeggen met die negatieve seksuele gevoelens? Es decir, es sentimento de carne que está obra contraria de voluntad de Dios. Dus dat is dus het gevoel van het vlees dat het tegenovergestelde wil dan Gods geest. Ok, pasó. Matrimonio, Want het huwelijk, todo lo que tem que tomar lugar de je, me se está puro. Juist. dus alles wat daar binnen moet plaatsvinden, moet puur zijn. Ja? Então, ora que lá nos bisa bota masturbar mes, Want stel je nou dat je dus bij wijze van spreken aan het masturberen bent, of bota ter relação sexual sem te casar, of je hebt een seksuele relatie zonder dat je getrouwd bent, of bota casar, pero bota ter relação sexual com outro pareja, of je bent getrouwd en je hebt een seksuele relatie met een andere persoon, of bota casar, bota de matrimônio, pero bota desejar outro pareja, of je bent getrouwd, maar je verlangt dus naar een ander, nanta caibou de imoralidade sexual. en die vallen allemaal onder seksuele immoraliteit. Es decir, contrario de voluntad of contrario de naturaleza verdadera que Dios estabelece. Dus dat is dus het tegenovergestelde van hetgeen wat God van ons verwacht. Me debe contexto de Galatio en capítulo 5 rato, Ik ga even een bijbeltekst nemen in Galaten hoofdstuk 5, ok? Versículo 1. vers 1. Galátios 5, versículo 1, tá começa a bisa. Pensa que eu vou poder ler para mim, Ana. Galátios 5, 1. Galaten 5, vers 1. Vamos para que tu soube, bianos te lesa Galátios 5, obra não de carne, de sua fruta não de espírito, pero nós está para que na versículo 1. Foi de contexto de capítulo. Dus vaak lezen we dus de Galaten vanaf dus over de vrucht van de geest en de vrucht van het vlees. Maar Ja. als we geen de context te lezen, dus vanaf boven. Man, que te bisa nós? En wat zegt het ons? Libertad en Cristo. Tapa libertad Cristo hace nos libre. Pese queda para firme y no sea sometido a trove na el yugo de esclavitud. Ok. Pablo te bisa para Kiko Cristo a llama nós, of Kiko Cristo a si den nós, papiando que cristiana. Dus Paulus spreekt hier tot de christenen en dan zegt hij dus wat Christus voor ons heeft gedaan. E te bisa que Cristo a si nós Kiko, liber. En wat heeft Christus gedaan? Hij heeft ons bevrijd. Liber di Kiko. E pergunta ta. Vrij van wat? Liber di e jugo di esclavitud. Dus bevrijd van de juk van slavernij. Ok? E jugo di esclavitud kuta sinônimo na picar. En de synoniem van slavenjuk is dus zonde. Ja? Agora, com mi poasi bibumbida liber den Cristo, symbol bebeak na e jugo di esclavitud of jugo di picar. Hoe kan ik dan een vrij leven in Christus zonder terug te gaan naar die slavenjuk? Agora nós lesa versículo 13 teco 17. En nu lezen we dus vers 13 tot en met 17. Ha. Pasombra bolso awardo llama para libertad. Rumanan solamente no usa vuestra libertad como una oportunidad para carne. Para, lese bom.
No wacht even. usa vosso libertad como oportunidad para carne. carne, ajá, Malaga sirve outro para meio de amor. ok? Para sobreentender a lei, até queda cumprir de uma só palavra, esta estima bo proimo, maneira bo mesmo. Agora é igreja. Mas se você amor de ita devorar outro, mira para você, no guardo destruir dor de outro. Para inaurato, versículo 13 diz-nos algo muito importante, meu irmão, estimado. Kijk, in vers 13 wordt iets heel belangrijks gezegd, geliefde broeders en Esta zusters. diz que a liberdade que bota den Cristo que ne ei, Het zegt dus dat die vrijheid waardoor je dus in Christus bent, bonotin que use pa e carne of pa provision die e carne of pa deseo na je carne. dus die moet je dus niet gebruiken voor om de verlangens van het vlees mee te bevredigen. Agora, se me te liber den Cristo, Dus als ik dus bevrijd ben in Christus, com e carne te worden controlada. hoe wordt dan het vlees gecontroleerd? Mi mes no po controlar carne pa sombra, mi ta carnal sin Cristo. Dus ik kan het vlees niet zelf controleren, want ik ben vleeselijk zonder Christus. Mi ta si letterlijk lo que kuta di mi naturaleza. Dus ik doe dan letterlijk hetgene is wat van mijn natuur is. Dus er is een poder sobrenatural kuta toma control de carne. Dus er moet er een bovennatuurlijke kracht komen die controle kan nemen over het vlees. Antes se nós também na versículo 16 e 17. En dat zien we dus bij vers 16 en 17. Mamita bisa, cana segundo espírito, e você não cumpre com o desejo de carne. Agora, esta bisa cana segundo espírito Hij zegt dus laat u leiden door de geest. e você não cumpre com o desejo de carne. En dan zal je dus niet gericht zijn op je eigen begeerte. Que mendi, nota algo impossível que a carne não por worden controlar. A carne por worden controlar. Juist. Maar dus de vraag is niet, het vlees kan gecontroleerd worden. Pero tem condição para a carne worden controlar. Maar er is ook een voorwaarde waarop het vlees gecontroleerd kan worden. Me tem que cana conforme é Kiko. Espírito. Espírito. Ja. Ik moet dus volgens het vlees, volgens de geest Então, wandelen. Pablo te diz a nós, para sombra, a carne te põe seu desejo contra o espírito e espírito contra a carne. Para sombra, essa aqui não está contrário na outro, para bolso não hace costan que o bolso quer, lo que a carne te pede. Juist. De verdade? Juist. Que bem, wag meu irmão, a pergunta tá, a pergunta tá, como nós te põe essa aqui bom de controle? Dus de vraag is, hoe kunnen we dit onder controle brengen? Jesus bisa tem Juan 5, separar de mim, você não por nada. Juist. Dus er is dus gezegd in Johannes 15, zonder mij, gescheiden van mij, kunnen jullie niks doen. No momento que me lage man de Jesus vai e descuidar, me tá vendo porta para inimigo. Zodra ik dus de hand van Jezus weglaat, dan maakt de deur open voor de vijand. E vijand e inimigo que exactamente cos aqui. En de vijand wil dat. E que pa nos lage man de Cristo vai, Hij wil dus dat we de hand van Jezus loslaten. passo e saco nos de uma natureza cair, Want hij weet dat we in een vervallen natuur zitten. e ora nos lage man de Cristo vai, En als wij dus de hand van Jezus loslaten, nós tá volve back tiki de nos vida impuro. dan keren we beetje terug naar ons onpure leven. Então ora e tiki nós tá começa a perder o poder de Espírito Santo, porque não pode biba caminho tem impureza. En dan verliezen wij dus de kracht van de Heilige Geest. Want hij kan niet wonen daar waar onreinheid is. Rápido, me te lees um texto mais, Pablo. Oké. En ik zal even Waar? snel nog een tekst met jullie lezen. Passo, a seguinte pergunta também a preocupar-me um tiki. Want de volgende vraag heeft me ook bezorgd. Me te slate som de masturbação, me te vai na última pergunta que a mim te bisa. De Dus com ik ga- epic... Sim, vou te traduzir a parte. Te repeteren bij mij? Me te slate de três perguntas, me te vai na última pergunta até bom. Dus ik ga nu naar de laatste vraag. Que te bisa de com epicar, pergunta de com epicar aqui, ta logra drenta sina fuerte de vida de ende. En de vraag is, hoe is het mogelijk dat deze zonde zo krachtig in het leven van een mens kan komen? Me te goza com a pessoa que mesas que vie, eta ia me picar direct.
En ik ben verrast hoe deze persoon het zo heeft beschreven, want die persoon noemt het een zonde. Siete ya me pica paso e cosa pari bira pica. Romanen te volgen me? Dus als die zo'n persoon het een zonde noemt, is het omdat het een zonde is geworden. Volgen jullie mij? Estou de acordo com o que ela menciona. En ik ben het eens met wat die persoon heeft beschreven. A sombra masturbação tá pica. Want masturbatie is een zonde. Ja? Então te bisa di con ela logra 30 assim na fuerte de vida. En het zegt, hoe is het mogelijk dat er zo kracht in het leven komt? Permite-me mostrar rápido. Lucas capítulo 1. Laat me even heel snel laten zien in Lucas 11. Ja? Nós te lesa versículo 14 para mim. We lezen eerst vers 14. E estava a sacar demônio, e esse aqui estava mudo. E a sua de ora o demônio a sali, e homem mudo a papia, e a multitude a queda assombrar. Ok. Aqui tá tem Kiko. Aqui tá tem Wat was hier? Tava tá tem ende endemoniado. Er was iemand die dus bezeten was. Het demônio aqui tot demônio Kiko. Mudo. En deze was dus een doofstomme bezetene. Romanen te volgen me? Volgen jullie mij nog? Si bewak bon, maioria demônio que Jesus saca le yamanang of yame demônio na zijn naam. Dus vaak wanneer Jezus dus een demon uit de mensen haalde, noemde hij hen bij de naam. Ja? Kijk, aqui tem presença de demônio. Dus hier is de aanwezigheid van een geest. Jesus te explica eigenlijk Kiko te passa ora com ele liberar voor de demônio. En we zien dus wat er met iemand gebeurt wanneer iemand bevrijd wordt van een geest. Até te explicar beaucoup e casta birabashi, curva de birabashi, mente de birabashi. En het zegt dus ook dus dat het verstand en het lichaam, het huis van die persoon leeg wordt. Pero het dono que estava tata die casa, maar dus de eigenaar van die woning, dat sali, die gaat weg. Casta birabashi. Het huis wordt leeg. E casa com um dono novo. En het huis moet een nieuwe eigenaar krijgen. De verdade? Agora, no momento que o dono novo está ausente. En op het moment dat die nieuwe eigenaar bezig is. Het dono bieu tá bintir check-up a waku, turcosa que da mesmo cos of ku, het dono novo teinan. Dan komt de oude eigenaar nog eens langs om te kijken of alles nog hetzelfde is, of de nieuwe eigenaar daar nog is. Si tabata su ex-cas, si tabata su cas que tata biba douche, denje, toca su música, si su konan tranquil. En als het een woning is waar hij heerlijk in woonde, zijn muziek in draaide. Camine te sentir confortável. Daar waar hij zich comfortabel voelt. Bono te quer que toma position de jebek? Denk je dan niet dat hij daar weer een positie in zal nemen? Ele pergunta tá si tem gente dentro cas, é para tomar position de cas? Kan hij dus zijn intrek nemen in een woning als daar iemand anders woont? No. Nee. É podrente cas back solamente si é dono novo no tem. Hij kan dus alleen naar binnen als de nieuwe eigenaar niet aanwezig is. Tremendo coquitala. Nos lees versículo 23 hoor. Dit is geweldig. Laten we vers 23 lezen. Eu tenho uma pergunta. Sim, nós temos esse texto aqui para nós terminar. We lezen deze tekst zodat we afsluiten. Sorry. Es un kunota kumi ta contra mim. Es un kunota recoe un kumi ta plama. Sigue lesa. Ora com o espírito impuro sale fora de um ende, eta passador de lugar não seco buscando sossego. E ora com enoha esse aí eta bisa, lo me volve na mi casa por de onda mi asali. E ora com e bem eta hanye barri e turna ordo. E ora eta vai e va junto com ele, outro espírito mais malvado. E nanda drenta para dentro e te queda viva enam. E o último estado de ende eta vira pioco é um promê. Ok. Que bem? Aqui bota mira que o dono novo está ausente, entende? Dus hier zien we dus dat de nieuwe eigenaar afwezig is. Tem motivo de incom e não tem. Er is een reden waarom hij daar niet is. Quizás também me acorde com ele. Dus misschien heb ik hem zelf weggejaagd. Romanen te volgen me? E nós estamos falando que a presença de Espírito Santo que tem que tomar posição de culpa. Dus we hebben het over de Heilige Geest die zijn bezit moet nemen in het lichaam.
In het moment dat je donjo bio bimbati porta, eigenlijk het is supposed je ku Christus Jesus ina. En op het moment dat die persoon dus aan de deur komt kloppen, moet dus Jezus Christus daar aanwezig zijn. Het is hier, ora que demonio bimwak beku Christus te ding, Dus wanneer de demon dan weer ziet dat Jezus Christus daar is, en no je, en hem daar niet vindt, het is uma position je kurban dat invitatie te mas. Babi. dan neemt hij bezit in de woning en dan nodigt hij nog 7 anderen uit. Dus hoor nos bij Galatio en Camina Pablo bisa cana según espíritu y bosolo no cumpli pues deseo nan carne. En dan gaan we dus terug naar Galaten 5, waar Paulus dus zegt, wandel met de geest, zodat jullie niet vervulling geven aan de wensen van het vlees. Dus zolang que nos queda den Cristo, queda que su mantene y queda den espíritu, Dus zolang we met Christus blijven, zijn hand blijven vasthouden en met zijn geest blijven wandelen, ta impossível Pablo bisa para nos volver back den pica is het dan onmogelijk dat wij weer terug zullen vallen in die zonde. Si no se vuelve back den pica pues no se la que mande Cristo bij y abri porta para edemoi. Als we dus terugvallen in die zonde, is het omdat we Jezus zijn hand hebben losgelaten en we de deur hebben geopend voor demonen. Maar ser mi Bijbel, dus u noemt de sige Pablo. Ik heb mijn Bijbel gesloten, want anders ga ik verder met vragen. Nou, bedankt Romanen voor het beantwoorden van deze vraag. Yes. We hebben hier nog een vraag binnengekregen en deze is anoniem. En de vraag is, wat als je een partner hebt die je geestelijk of fysiek mishandelt? Yes. Ok, ayer também que estamos aí uma pergunta como tal. Ok. Gisteren hebben we ook wel zo'n soort vraag gekregen. Yes, met een contesté met een konos papia ayer ku você tem een fysiek mishandeling. We hebben gisteren al gezegd, als er fysieke mishandeling is, Is not een situatie safe para boquedi não. Als er dus geen veilige situatie is om te blijven, Yes, we sombra não sabe bida por correr perigo. want je leven kan in gevaar zijn. E pensei nossa papia ayer ku inanan lo que bo poasita o por separar voor de bo pareja. Dus wat je dan kan doen, is dus dat je scheidt, uit elkaar gaat van jouw partner. Yes, nós não papia de divórcio, nós papia de separação. Dus we hebben het niet over een scheiding, maar over het uit elkaar gaan. Yes, então ora que bo vai num lugar safe, En als je dus op een veilige plaats bent, para escapar bo vida, não é verdade? om ervoor te zorgen dus dat je in leven blijft. Yes, en teoria sowieso spiritualmente, como diz isso? Por crescer spiritualmente, que eu daarbij. En zo kan je dus op dat moment dan ook geestelijk groeien. E também por tinha chance ou por raça oração também para o pareja. En is ook het moment voor jou om te bidden voor je partner. Yes, com fé e desejo que gente e Deus por transformar. Met het geloof en de wens dat God die persoon kan veranderen. Yes, dus eu trove, nogmaals, é not recomendável cada orbe waru fisicamente mishandeld. Dus nogmaals, het is niet verstandig om in een situatie te blijven als je fysiek wordt mishandeld. Yes. Sowieso, para mim não bailar com o dia, nós também back com o dia de dia estudio, nós tinha parte aqui. Dus om er niet te diep op in te gaan, we zullen dus erop terugkomen in een van de andere studies. Yes, dus lo me recomendável seguir volgen, mas nós lo vai deal com ele. Foi a palavra de Deus. Dus ik wil je adviseren om deze series te blijven volgen, want we zullen het gaan behandelen vanuit het woord van God. Oké, maar como eu de interesse mais via Linda? Ja, ik heb begrepen dat er nog een aantal vragen zijn. Ja. Yes, ja, ons erbij muito largo, ons mire hora erbij. Want we zien dat de tijd ons verlaat, dus we moeten snel doorheen gaan. Ja, De volgende vraag is, wat zou een reden moeten zijn om je weer opnieuw te laten dopen? Betekent opnieuw dopen dat je niet gelooft dat God je jouw zondes al heeft vergeven? Ik heb eerder ingeving gekregen om het opnieuw te laten dopen, maar elke keer is er iets wat het tegenhoudt, het belet. Oké, nossa papi die lava mano hoy. Dus we hebben het net gehad over het handen wassen. E nossa visita representa duas coisas. Dus we vertegenwoordigen 2 dingen. Yes. Dus el rito de humildade, lavamento de pia. Dus het ritueel van vernedering, dus het wassen van de voeten.
y bautismo. En de doop. Dus rebautismo. Dus Juist. opnieuw dopen. Juist. Eigenlijk toen we in de a baile voor Cristo, abandona Cristo, mes. Het is iemand die heel ver is gegaan van Christus, die Christus dus volledig heeft verlaten. E persona e por rebautizar. Als die persoon terugkomt, kan die persoon weer opnieuw gedoopt worden. Quizás é da igreja mes também, pero leu Jesus, abandona Cristo mes. Misschien is het iemand die zelf naar de kerk gaat, maar echt ver van Christus is en die hem volledig heeft verlaten. Ja, is que não te sirve Cristo mesmo. Dus die persoon is Christus niet eens meer aan het dienen. Pero agora que bem back. Maar nu wil hij weer terugkomen. E persona e por rebautizar. Dus voor die persoon kan weer opnieuw gedoopt worden. Pero se você tem Cristo, você vai in de igreja, você estuda a Bijbel. Maar als jij dus in Christus bent, je gaat naar de kerk en je studeert je Bijbel. Se vai cometer pecado, é necessário para você bautizar. Als jij een zonde hebt begaan, is het niet nodig om opnieuw te dopen. Pues rito de humildade. Dus van het ritueel van vernedering. Meeste símbolo também, of também, de outra palavra também, é bautismo. Dus dat is eigenlijk ook een doop. Dus die mensen volven bautizatie, por exemplo, oké, maar voorbeeld, maar kibre sábado de Deus. Kijk, een voorbeeld. Ik heb de Sabbat verbroken van de Heer. Sem que mende que bautismo que também me tem volve bautizar. Dat wil niet zeggen dat bij de volgende doop dat ik opnieuw moet dopen. Me passe oração, meu Senhor, perdona-me, ajuda-me, guarda o sábado. Ik kan vergiffenis vragen, bidden en zeggen, Heer, help me om je Sabbat te bewaren. Juist, dus atrove Deus aceita bomba, não sa? Dus dat is goed voor ons om te weten. Juist, we zijn Jesus avisa Pedro, se você tá limpo, não me ser limpo inteiro o corpo weg, senão vou pia só. En daarom zegt God, als je als gereinigd bent, hoef je niet opnieuw gewassen te worden, alleen je voeten. Juist, oké? Dus ik zei dat in kort om me expliqueren. Dus dat is in het kort, zodat ik het heb uitgelegd. Ja. Ik hoop dat degene die de vraag heeft gesteld een voldane antwoord heeft gekregen. Bedankt Steven voor het beantwoorden van deze vraag. Ja, met de we gaan door naar nog één laatste vraag. Juist, met de zodat we ook kunnen afsluiten, omdat het dan anders te laat gaat worden. Juist. En deze vraag luidt als volgt. Hoe zie je een huwelijk zonder gemeenschap? Oké, isso travessia para o pavimento, me tinha dus komt een matrimonio. Sim, komt een matrimonio sin comunión? Gemeenschap? Sim, de quer intimidade? Sim, intimidade, juist. Sim, intimidade. Oké, dankjewel. Dus zonder intimiteit. Okay. Dus een matrimonio é te casar, pero não tem relação sexual. Dus platonische relatie of zoiets. Dus geen... Sem intimidade. Ja. Oké, como eu mirei, ja, eigenlijk na primeiro lugar, sowieso is het een party DJ. Oké. Kijk, op de eerste plaats is dat een onderdeel ervan. Juist, en nota ecos. Sino party maar het is niet het ding, maar het is er wel een deel van, een onderdeel van. Juist. Eigenlijk zie het een pergunta eigenlijk hopi breed. Het is eigenlijk een vraag die heel erg breed is. Want het in hopi razón die kon in het lugar. Want er kunnen heel veel redenen zijn waarom het niet plaatsneemt. Juist, dus ook mino por contestar visa te saque of te saia, dus mino saque de situatie. Dus ik kan niet zomaar een antwoord geven in een bepaalde richting van ik weet eigenlijk niet wat de situatie is. Juist, un coso mi visa, camine Pablo de visa. Dus één kan ik zeggen wat Paulus zegt. Si nota pa un rato, colans visa meneer, un voorbeeld, se esposo of esposa te toma pa consagra. Dus stel je voor dat een van de partners een tijd neemt om zich toe te wijden. Ja, het visavo e momenti po abstiner. Op dat moment kan je dus onthouden. Ja, pero después we bien junto back. Laat ons weer de relatie seksueel. Maar daarna kan je dus weer samenkomen in een seksuele relatie. Ja, dus nós temos compreender que, oké, minota viva para mim zo. Oké? Dus we moeten begrijpen dat we dus niet voor ons... Sorry Steven. Ja, sim, minota viva para mim zo, sino para mim casar também. Dus ik leef niet alleen voor mezelf, maar ook voor mijn partner. Ja, dus de andere palavra, si esposa
Of niet, we zijn esposo, tinha de ser, um pouquinho da wante, so ami minoke. Dus wanneer een van de partners dus behoeftes heeft, dan kan de andere die persoon niet tegen blijven houden. Juist. Bom, né, dus se é algo também não se vai deal com né, ding, é secção de bini mais amplo. Maar ook dit zullen we dieper op ingaan tijdens de series. E nós sabemos lá com Deus te mira é parte aí. O que me não pode cuidar, mas o meu tempo daarbij. En we zullen dan gaan zien hoe God ernaar kijkt. Ik kan het nu niet gaan behandelen, omdat de tijd, Juist. het wordt anders veel te laat. Juist, dus nós sabemos que a Bíblia explica profecia, então também explica nos netje como badil que gok. We zullen dan uit de Bijbel en de geest de profetie halen, zodat ons netjes wordt uitgelegd. Oké, laten we ons bij noemen de palavra oração. Even snel, Steven, even snel. Even snel, even kort. Sim. Voordat we verder gaan met het woord van gebed. Sim, Wak. Wanneer we mencionar parte o acaba, Dus net zoals je net al een deel hebt benoemd. den matrimonio. Dus in een huwelijk. Se nota pa motivo nan di discapacitação, Dus als het niet te maken heeft met een probleem dat iemand heeft. es decir, se die persona nan, onde cônjuge nan há acidente, por exemplo, Dus bijvoorbeeld dat een van de echtparen een ongeluk heeft gehad. en ela queda discapacitada sexualmente, En die persoon is dus beperkt in seksualiteit. of persona com transtorno mental, Of die dus persoon heeft een mente não geestelijke funciona stoornis. bom mais, Of die persoon heeft een geestelijke stoornis, waardoor zijn verstand niet meer normaal functioneert. se nota pa tipo de motivo nan aqui, Dus als het niet voor die soort redenen zijn, pareja não por ninguém outro sexualmente. kan een van de echtparen elkaar dus niet gemeenschap weigeren. A sombra intimidade sexual tá parte de matrimônio, tá indispensável. Want de intieme seksualiteit is dus onvermijdelijk binnen het huwelijk. Essa tá parte de unidade voor die den Eden. Dus dat is een deel van het eenheid in Eden. Ja, que mendi, se não tem discapacitação, lá nos bisa transtorno na mental, que ainda sua mente não tem e não pode funcionar. Dus als er een fysieke belemmering is door een of andere beperking of ziekte of een geestelijke stoorning, dat die persoon zijn verstand niet normaal kan functioneren, Of idade, of door leeftijd, juist, não por bisa que não tá tendo relação sexual mais com a pareja. kan je dan dus niet zeggen dat je geen gemeenschap meer zal hebben met je partner. Se bota bombom, a mim para que tem Als je se dus- bota bombom. En nogmaals, als je dus goed bij je verstand bent. Juist, echt, dus se bota gezond, bopo funciona bombom. Dus als je dus gezond bent en je kan gewoon normaal functioneren. Dus se sabe que tá para endo homem e ele moe. Dus dit geldt voor de mannen zowel als de vrouwen. E agora makwe texto Steven a mencionele mita metineki nan. Dus ik heb het net benoemd en Steven heeft het net ook benoemd. Ik heb de tekst voor me. 1 Coríntios 7:5. Dus 1 Korintiërs 7:5. É bisabo stop de ninga outro. En het zegt, ze houden mee op om elkaar af te wijzen. Se nota pa tempo, Als het niet alleen voor een tijd is, o consentimento de outro, es decir, bota palavra com outro. met toestemming van elkaar. Juist. Pa e período de tempo, por exemplo, bota bij de uma oração. Dus voor een bepaalde periode, zodat je bijvoorbeeld gaat vasten en bidden. Então, você vai de acordo com outro, você amiga sa durante 7 dias of luna que nós também nós também tá dentro nós também põe paro na relação sexual. En dan kan je dus bijvoorbeeld met je partner de afspraak maken dat je gedurende 7 dagen of een maand samen gaat vasten. En dat je dan op dat moment dus geen seksuele intimiteit zal hebben. Juist, pero e afspraak botin quasi duidelijk pa abo e bo pareja. Maar die afspraak moet dus duidelijk zijn voor beide. Dus acorda bonota mas, se não bota dois, guabira Want je bent niet meer alleen, maar je bent dus 2 die 1 is geworden. Amen. Que mendi, Amen. eigenlijk, maar nem mencionar, se não tá pa nenhum motivo não mencionar, que é Net zoals- dessa relação, Dus net zoals ik zei, dus als met niet hebben van een intieme relatie,
Het un pecado. Dan is het een zonde. Geen naam voor leggen. Ja. Oké, nou in ieder geval, dank je Miroman voor het ook beantwoorden van de vraag. En ik hoop dat degene dus een voldane antwoord heeft gekregen. Dank je Miroman Steven. Yes. Yes, dus stay tuned para perguntas que te voy a contestar ampliamente. Dus blijf aangehaakt, zodat je antwoorden kan krijgen op al deze vragen. Yes, and done. Ja. Agora que nós aqui que parte de oração, Yes. trecedor de nós romana Mark e Ana. Okay, tem petição especial of riba parte na nossa interesse acaba. De querer, não? Sim. Ok. Sim, não se merece. Nou, violene mesmo transita om de querer. Violento, ja? Laten we bidden. Oké. Tata Santo, Tata de amor, O heilige Vader, liefdevolle Vader, nós temos dank para esse seminário e tudo que nos por assim a we bedanken u voor deze campagne en al hetgene wat we hebben geleerd. Dank para pergunta na cowordo assim We bedanken u voor de vragen die gesteld zijn. e pesnan cowordo contestar e snan ainda te guardar e contesta. En voor degenen die beantwoord zijn en ook voor degenen waar we nog op antwoord wachten. Tata, segundo nós está passando de seminário, Senhor, nos saco abo, lo lago o Espírito Santo mostra-nos tudo que nós está sentado. O Vader, terwijl we dus naar deze seminars kijken, weten we dat u ons antwoord zal geven over al onze zorgen. Tata, nós está pedindo bendicionar esse man de seminário nan aqui grandemente. O Vader, wil u vragen om de weken van deze seminars rijkelijk te zegenen. Dank je, Senhor, que nós podemos subir e Zoom e também que nós temos outro dia na igreja. We bedanken u, Heer, dat wij de mogelijkheid hebben om op Zoom te gaan en ook dus dat we sabbaten naar de kerk kunnen. Lago o Espírito Santo por guia e dia na de seminário aqui maneira aboque, Senhor. O Heer, laat uw Heilige Geest deze dagen leiden zoals u het wil. E não permitir nos dar uma opinião humana, pero para nós por visa tá para escrever. Amen. En o Heer, het staat toe dat we niet onze eigen meningen geven, maar dat we kunnen zeggen, het staat geschreven. Pensei, Senhor, nós está agradecido por toda humana com a subtura dia na aqui. En o Vader, daarom danken we u voor alle personen die online aanwezig zijn. E nós está pedindo ajuda nós para nós conseguir share para mais cedo para subir, para assim não por raia contesta, para não pergunta não. En laten we dit ook blijven delen, Heer, op het Vader, zodat er ook meer mensen kunnen aanhaken, zodat ze ook hun vragen beantwoord kunnen worden. Bendicionar o man Steve, o man Violenda, o man Argenis, o man Jenny, e também toda outra humana, Senhor, que está trapo nos colder, dentro do aqui para Cuba. O Vader, wilt de broeder Steven, zuster Violinda, broeder Argenis, zuster Jennifer en alle andere broeders en zusters zegenen, Heer, die hun schouder plaatsen voor deze campagne. Ajuda-nos para nós, porque da bode é suministro do Espírito Santo. O Vader, help ons, Heer, zodat wij gewoon onderworpen blijven aan uw Heilige Geest. Para que nós possamos tudo que está agradável. Zodat we alles kunnen doen wat u wil. Tata, nós temos dank para escutar nossa oração. Vader, wil u bedanken voor het verhoren van ons gebed. Bendicionar cada mulher, cada homem, cada matrimônio, cada gênero na que bij casa. Zegen elke vrouw, man, alle huwelijken, Heer, alle personen die misschien nog moeten trouwen. Esnan divorciar e que de reconciliação. Ook degenen die gescheiden zijn of die nu in verzoening zijn. Para não por ter coração abrir para worden guiado para Espírito Santo. Zodat ze een open hart kunnen hebben, zodat ze geleid kunnen worden door de Heilige Geest. Llena-nos cada que fruto do Espírito Santo. Vul ons allemaal met de vrucht van uw Heilige Geest. Quita rabia, rencor, falsidade e egoísmo. Haal haat, boosheid, woede en egoïsme bij ons weg. E llena-nos cada com amor qual está supra-saturcos. Amen. En vervul ons allemaal met de liefde die alles overwint. Nós agradecemos para escutar nossa oração, nossa petição, de nome de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém. We bedanken u voor het verhoren van ons gebed, Heer, en voor al onze verzoeken.
Dit bidden vragen wij in de naam van onze koning en redder, Jezus Christus. Amen. Dank je, Senhor. Amen. Dank u wel, Heer. Nostrum ang Mark. Su mic? Eu vou check se o mic. Irmã Mark, não pode abrir mic. Bruno Muzo. Oké. Not aanwezig. Zijn niet aanwezig? Ja. Het is in. Muzo de Mark. Wil iemand anders dan doen als hij niet? Anders kan ik wel afsluiten. Ik ga bidden. Oké. Ja, ik ben er. Oh, Oké. Oké, mag ik nog een keer abrir, sim? Oké, bon. Gelukkig Romang dat het nu wel open is gegaan. Oké. Dus er is dan? Laten we bidden. Irmã, mic is er back. Broeder, de mic is weer dichtgegaan. Bobby, Kan jij het openen voor hem? Oké. Bobby, mensen die bekeren zo. Wat denk je, Irmã? Tímete. Bondadoso y amoroso Dios, que mora en la altura del cielo, Señor, tu nombre sea bendicionado, alabado y noche, Señor. Pasó un día más, Señor, por palabras y efectos de corazón, Señor. Señor, me te agradecido para cada de nós, Señor, para atender por palabra. E nós não queremos para atender só, nós te pedimos também, Senhor, para dar-nos força para tomar step, para tomar decisão como se vai tomar. Para cada caminho de consejero maravilhoso para dar-nos para seguir a noite. Bendicionar cada pessoa, o escuta. Bendicionar cada gente, Senhor, que tem um plano. Bendicionar também, Senhor, isso não também que está preparando-me, Senhor, para ter encontro personal com ajuda cada Senhor, para tomar a decisão correta. E, Senhor, nós te pedimos também bendição para Brother Stephen, que a trazer a palavra, e também, Senhor, seguir, mostrar-lhe, Senhor, a palavra correta que tem que trazer para o povo escutar. Senhor Deus, hubo paz porque de nosso coração, hubo amor sempre lo que da reina de nos mente, e ajuda-nos, Senhor, crescer tanto de espírito e de verdade. Queda conosco resto de noite aqui e permitir que amanhã Deus que também nos subir e siga escuta mais de boa palavra. Assim, Senhor, agora nos chega num caminho. Nos sabe, para somar a nossa hora educar. Danke, nós te amamos. Para a vida, para Jesus e também para sua morte na cruz, tem qual que nós por bem ave de seu nome. Danke, minha mãe. Nós te agradecemos por tudo que você aqui. Nós só tem algo bom em nós, mas nós te pedimos. De nome sagrado, Cristo Jesus. Amém. Amen. Amen, irmão. Amen. Dank irmã Ana, dank irmã Mark para a oração. Então, eu amo tudo e dank por estar presente. E nós lo espera tudo e amanhã que eu te trove. Amen.